Goed mensen, welkom iedereen in deze raadzaal en thuis. Leden van de raad, leden van het college, gemeentesecretaris, de bodes, mensen op de publieke tribune. En een aantal daarvan zijn vanavond in ieder geval gekomen vanwege de bijzondere gebeurtenis. De wisseling van de wacht als het gaat om de kinderburgemeester. Afscheid van de vertrekkende kinderburgemeester Chloe Monsma en het aantreden van de nieuwe kinderburgemeester. En daar gaan we straks ook mee beginnen. We hadden, ons voorstel was, en zo ziet u het ook op de agenda staan, dat we zouden beginnen, ook voor het gebruikelijke vragenmoment, om toch te beginnen met de benoeming van de nieuwe kinderburgemeester. Ik stel ook voor dat we dat ook gewoon gaan doen. En dan staat er bij punt 3, dat is ook heel logisch, het afscheid van Chloe Monsma. Maar Chloe Monsma heeft echt heel veel werk gemaakt van een presentatie. En dat moet ook natuurlijk even gebeuren. Maar het besturingssysteem op onze computers verhoudt zich niet tot dat wat zij had voorbereid. Dus er wordt nu even van het thuisfront even een andere laptop gehaald. Dus dat komt in orde. En dan zien we wel even of we dan tussen de kennismaking met de nieuwe kinderburgemeester en het afscheid van Chloe, of we daar toch nog even een ander agendapunt doen. Of dat inmiddels dan die laptop gearriveerd is. We zullen het zien, maar dat komt allemaal goed. Een bericht van verhindering van mevrouw Van Middelen van Algemeen Belang Dongeradeel. En de fractie van de FNP moet het vanavond en wij dus ook doen. Zonder de fractievoorzitter, de heer Breusma en de heer Postema. Maar in dat laatste geval, dat wisten we al, maar ook de heer Breusma die blijft op dit moment in hogere sferen. Om het zo maar te noemen. Goed, dat gezegd zijnde is daarmee ook de vergadering geopend. Nogmaals welkom iedereen. En het eerste punt is dan, het eerste inhoudelijke punt is inderdaad de benoeming van de nieuwe kinderburgemeester voor het schooljaar 2016-2017. De juryvoorzitter, dat was mevrouw Van Middelen, dat heeft ze gisteren ook gedaan onder zeer deskundige leiding van de voorzitter van die bijeenkomst, mevrouw Slijver van Dongeradeel Sociaal. Ik heb gedacht van, er is inmiddels ook een stuk uitgereikt dat voor u ligt, de jury van de kinderburgemeester. Daarin is ook opgenomen wat de bevindingen gisteren waren van die jury. Er was weer een mooi deelnemersveld van 14 scholieren. Ook een mooie spreiding als het gaat om de deelnemende scholen. En ook een sterk deelnemersveld, kan ik zeggen. Sommigen van u waren daar immers ook bij en zullen dat ook zeker bevestigen. En het was voor de 8e maal, was gisteren inderdaad deze politieke arena, was ook de arena waarin deze scholieren met elkaar de strijd aangingen, maar een hele sportieve strijd kan ik u zeggen, om te kijken wie van die deelnemers die zich aangemeld hadden de nieuwe kinderburgemeester zou worden. De 8e kinderburgemeester van Dongeradeel. En ik denk dat het inderdaad een hele mooie traditie is geworden, die we met z'n allen ook graag willen voortzetten. Nou, ze waren al, zoals het ook in dat rapport staat, iedereen was ruim op tijd aanwezig, is ook van belang. Met een heleboel mensen, fans op de tribune, familie, vriendjes, vriendinnetjes. En de spanning was natuurlijk weer om te snijden bij die, ik moet zeggen 13, want er was op het laatste moment nog iemand die zich teruggetrokken had. Er waren 13 deelnemers. En nou, zoals gezegd, de leiding was in handen van het raadslid Rebecca Slijver. En toen kon de strijd losbarsten. Iedereen moest zich weer presenteren. Met een korte presentatie. Van waarom wil je graag die kinderburgemeester zijn? Die 8e kinderburgemeester. Wat drijft je? En wat zou je graag, als je die kans krijgt, dan ook gaan doen? Stuk voor stuk goede presentaties. Maar natuurlijk, er kan voor die tweede ronde, konden er maar 3 geselecteerd worden. Dat is de jury uiteindelijk in geslaagd. Die naast mevrouw Van Middelen bestond natuurlijk uit de huidige, tot straks, huidige kinderburgemeester Chloe Monsma en ons deskundige raadslid en ook begeleider in het afgelopen jaar van Chloe Monsma, de heer Hoekstra. Die jury kwam eruit, zowel in de eerste ronde, maar toen moesten de 3 geselecteerde kandidaten, en ze staan hier ook nog even genoemd, en ik denk dat het terecht is dat zij nog even genoemd worden. Dat waren Faya
El Arcati, moet ik even goed doen. Dat waren Ketsia Gruintjes en dat was Noah Danette Groeneveld. En die kregen weer, we weten het inmiddels, die kregen voor de tweede en definitieve ronde een opdracht die ze zelf uit een blinde envelop trokken. Dus je wist van tevoren niet welke opdracht je zou krijgen. Moest er weer een toespraak, een korte presentatie worden voorbereid voor 3 verschillende gelegenheden. En daarvoor hadden ze even de tijd om zich daarop voorbereiden. En toen moest het dan toch gebeuren. En alle 3 kandidaten die ik net noemde, deden dat op een prima manier. Een mooie presentatie met een kop en een staart. Heel goed bewust van het publiek dat men tegenover zich had. Het ging om het welkom heten op een nieuwjaarsreceptie. Het ging om de ontvangst van de koning, een bezoek aan Dokkum. En het ging om de voortzetting van een activiteit die de huidige kinderburgemeester Chloe Monsma in gang heeft gezet, om die in het komend jaar voor te zetten en dat te presenteren aan kinderen. En dan gaat het om activiteiten om het pesten tegen te gaan. Dus echt overtuigende presentaties. Maar ja, 1 kan maar de beste zijn. En de jury kwam daar toch uit en die vonden allemaal, alle juryleden, dat de opvolgster van Chloe Monsma het komend jaar zou moeten zijn de nieuwe kinderburgemeester, Noah Danette Groeneveld. Zij zit daar vol trots, ze is er helemaal klaar voor. En Noah, ik zou je willen vragen om even naar voren te komen en even bij ons aan te schuiven op die stoel die voor je klaar staat. Nou Noah, daar zit je dan. En je zei al, ik ben er klaar voor en ik ben apetrots en ik vind het fijn dat ik het mag doen het komend jaar. We moeten daar zometeen formeel een besluit over nemen. Maar voordat we dat gaan doen is het denk ik aardig dat jij je nog even, want niet iedereen kon er gisteren bij zijn, dat je nog even voorstelt wie je bent, waarom je graag die kinderburgemeester wilde zijn. En misschien ook iets van wat jouw plannen zijn als kinderburgemeester. En misschien zijn er nog wel raadsleden die daar iets meer over willen weten. Ik geef jou het woord. En dan moet je inderdaad even op. Maar dat wist je nog van gisteren. Ik ben Noah Danette Groeneveld. Zitten. Ja, dan kunnen we je beter zien. Ik ben Noah Danette Groeneveld en ik woon hier in Dokkum op de Kweekschoolstraat 9. Ik zit op de school de Ebenha Ezer. En ik wil heel graag de kinderburgemeester worden, omdat ik graag iets wil doen tegen het pesten. En ik wil ook graag wat doen tegen de armoede, maar dan vooral om de kinderen. Ik zou dan bijvoorbeeld het glazen huis willen ondersteunen en nog verder andere acties. En dit is eigenlijk waarom ik de kinderburgemeester wil worden. Dankjewel, Noah. Ik kijk even rond. Zijn er nog raadsleden die iets willen vragen, die willen opmerken? Mevrouw Klinkenberg? Dank u wel, voorzitter. Nou, allereerst natuurlijk van harte gefeliciteerd. Ik heb het net al gedaan, maar helaas kon ik er gisteren niet bij zijn. En nu zeg jij, ik zou dat heel graag willen steunen, de kinderen die armoede, en daar zijn wij allemaal voor hoor. Maar hoe wil je dat gaan doen? Wil je een actie gaan starten hier in Dokkum? Heb je daar een idee over? Nou, ik zou sowieso wel een actie willen starten, maar ik weet nog niet precies welke. Maar ik zou bijvoorbeeld als kinderburgemeester door de stad kunnen lopen en vragen aan mensen of zij wat willen geven aan het glazen huis of bij winkeliers langs gaan. Of zij misschien wat willen geven. En ik zou ook wel graag hiervoor aandacht vragen op grote evenementen zoals de kerstfair en de admiraliteitsdagen. Voorzitter, nou ik vind het een heel goed antwoord. En misschien als je de raad daarbij nodig hebt, misschien kunnen wij ook een beetje helpen. Wie weet. Dankjewel. Oké. De heer Hoekstra. Ja, dankjewel voorzitter. Nou, ik mocht gisteren de gelukkige zijn om in de jury te zitten om haar te beoordelen, zeggen ze dan. Ik vind dat zo'n raar woord, te beoordelen. Maar te kijken van, ga goed, ik wil je ook zeggen van, het was een heel leuk
iets om voor de eerste keer te doen. Ik wens je ook heel veel succes in het komende jaar. Ik mocht het afgelopen jaar Chloe begeleiden. Heb ik met heel veel plezier gedaan. Ik hoop ook dat er een hele goede begeleider voor jou is. En ik wens je heel veel succes toe. Dank u wel. Dan ga ik nog even naar de heer Volkensma van de FNP. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, ik moet je wat bekennen. Ik mocht een gastles Jan op de Ebenhezerskolen. En juf Esther, die wie er ik, hè? Ja. Toen zei juf Esther mij, ja, hier hebben ze wel één kandidaat die wil graag kinderburgemeester worden. En toen die bij mij een quiz en we hebben wat vragen gesteld en dan kon er antwoorden komen. En er wie er altijd iemand die hier dadelijk de vinger omheen, of die zei, dat wie Noah, heel gretig, heel enthousiast. Dus ik moest 7 beetje squalmeester wezen daar in de klas, zodat ik elke keer toch een beurt Jan koe. Maar daar voelst echt op. Dan ben ik heel nieuwsgierig. Wat voelst nou? Of heeft ik ideeën over die gastles? Heeft ik tips? Nou, ik vond de gastles heel goed. Ik heb er ook heel erg veel naar geluisterd. Omdat ik het zelf heel erg graag wou, dacht ik van misschien kan ik hier nog iets uithalen. Waarom ik dan nog meer een reden heb om het zou mogen worden. En daarom heb ik er heel goed naar geluisterd en ik vond het heel goed wat u deed. Ging het uiteindelijk om, hè? Maar Hier. mevrouw de voorzitter, ik wil alleen nog maar opmerken. Ik heb genoten van die enthousiasme. En wij wensen je dat ik een hele protte succes heb. Enthousiasme kunnen we een jaar lang genieten. Zijn er nog meer mensen die iets willen zeggen? Nou, volgens mij heb je ook met je korte optreden nu, Noah daarnet heel goed aangegeven, dat je een hele geschikte kandidaat bent, het volste vertrouwen in je hebben. En je krijgt nog, want ik denk dat het nog niet bekend is, maar het is altijd zo dat een van de raadsleden is een beetje de coach en begeleider van de kinderburgemeester. Het afgelopen jaar was dat voor Chloe was dat de heer Hoekstra. Maar dat komt goed, hè, dat is een beetje echt de contactpersoon vanuit de raad. We zullen regelmatig met elkaar op stap zijn, maar ook met andere wethouders. Dat is ook in de afgelopen jaren gebeurd, daar zien we weer naar uit. En ook naar de initiatieven die je zelf wilt gaan ontplooien. Nou moeten we wel eerst het besluit nemen, want anders kunnen we niet van start. En dat voorgestelde besluit, dat luidt als volgt. Goed opletten. De Raad van de gemeente Dongeradeel gehoord en gelezen de voordracht van de jury kinderburgemeester van 26 oktober 2016. Gelet op het bepaalde in de gemeentewet besluit voor het schooljaar 2016-2017 te benoemen tot kinderburgemeester van de gemeente Dongeradeel Noah Danette Groeneveld uit Dokkum. Ze zit in groep 8 van de Ebenhezersschool te Dokkum. Gaan alle leden van de raad die hier aanwezig zijn akkoord met dit voorgenomen besluit? Wordt overal instemmend geknikt. Dan is het nu echt. Nu ben je echt de kinderburgemeester, de nieuwe kinderburgemeester van Dongeradeel. Daar horen bloemen bij. En die ga ik je nu uitreiken. Een mooie bos voor jou. Nogmaals van harte. En ik wens je een heel mooi jaar toe. En dat gaan we voor een deel samen doen. En voor een deel kun je daar je eigen invulling aan geven. Daar hoort natuurlijk de ambtsketen bij van de kinderburgemeester. Maar je komt zometeen nog even terug naar voren. Als Chloe afscheid heeft genomen. Ik zag dat Heid weer terug is in de zaal. Met een geschiktere laptop. En dan kom je nog 1 keer terug, Noah, om jou ook de ambtsketen om te hangen. Ja, zullen we dat doen? En dan lassen we ook even een moment en even een korte pauze. Dan kan iedereen jou feliciteren. En Chloe even nog even de hand schudden. Ja? Maar de bloemen mag je vast meenemen. Dank u wel. En dan vraag ik je zometeen nog even weer naar voren te komen. Ja. Andere computer even geïnstalleerd. En Chloe komt dan naar voren.
goed voorbereid als altijd. Ze kon alleen niet weten dat onze laptop een beetje achterloopt. Nou, daar komt al wat in beeld. Ja, ga maar lekker zitten. Misschien is het handiger dat je daar even gaat zitten. Als het lukt voor jou. Je kunt zelf even de computer bedienen, neem ik aan. Hè? Oké, nou, het is allemaal geïnstalleerd. Chloe is er klaar voor om ook van ons afscheid te nemen. En nou ja, ik kan het vast wel zeggen, maar dat heeft iedereen ook kunnen zien, dat Chloe echt een fantastische kinderburgemeester was. Heel veel op stap geweest. Altijd heel goed voorbereid. Dat was echt heel opvallend. Ik ben een paar keer ook met haar mee geweest, waarbij ik zag hoe zij ook zelf met kinderen omgaat. Hoe zij een bewegingsles bijvoorbeeld geeft op een school. En ze heeft alles keurig bijgehouden op Facebook. Dus daar kan iedereen ook nog eens even na vanavond naar kijken. En misschien wel straks, maar dat moet hier ook zo maar even over denken. Kan hij nog iets zeggen vanuit zijn begeleidersrol? Maar Chloe heeft laten zien dat ze heel veel op eigen gelegenheid kan. Dus ook afscheid van ons nemen. Dus ik geef jou heel graag het woord, Chloe. Hallo allemaal. En dat was het jaar alweer voorbij. Maar wat was ik een superjaar. Ik heb een PowerPoint-presentatie gemaakt en van mijn hoogtepunten en die wil ik graag aan u laten zien. Na afloop wil ik graag nog een paar mensen persoonlijk bedanken met een suikerbrood gemaakt door mijn paken. Voor bij de raadsvergadering heb ik ook nog een stukje oranjekoek meegenomen. En natuurlijk ook voor de pers heb ik ook nog een stukje oranjekoek. En tot slot, Noah, heel veel plezier en ook heel veel succes. En ik weet zeker dat je het supergoed gaat doen. Dan gaan we nu naar de PowerPoint.
Nou, Chloe, dat was echt een prachtige terugblik op het afgelopen jaar, waar ook nog eens uit blijkt hoe actief je was. Op hele verschillende soorten evenementen en activiteiten. En inderdaad ook al die initiatieven die je zelf nam. En dan ook nog alles mooi op je Facebookpagina bijgehouden. Nogmaals, ik adviseer iedereen er nog even goed naar te kijken. En, want het filmpje daarmee werd de Anti-Pestweek ook geopend. Ik ben met jou naar de eerste school geweest, maar je hebt daarna nog, ook dacht ik nog een keer met wethouder De Graaf, waar je wel vaker mee op stap bent geweest, ook nog een school bezocht. En je hebt ook nog zelf weer een aantal scholen bezocht. Ik kan u ook zeggen hoe geoefend ze is als het gaat om het te woord staan van de pers. Hè, want je moest ook de Omroep Friesland onder andere moest je te woord staan, alsof ze het dagelijks doet. En je had er zichtbaar lol in. Nou, dat heb je ook nog een keer uitgesproken. Je hebt het echt heel geweldig gedaan, Chloe. Zijn er nog mensen die iets tegen haar willen zeggen? Ja, de heer Romke Hoekstra, die als jouw begeleider wil jou nog even iets zeggen. Nou, Chloe, wij hebben dit jaar wel veel gesproken met elkaar. En het was ook een heel leuk jaar voor mij. We zijn samen op verschillende dingen geweest. Het mooiste wat mij ook bijbleef, dat was de ijsbaan. Waar heel veel kinderen op hun achterwerk gingen. Wat ook heel leuk was, sommige kinderen die vonden dat niet leuk, maar het was echt een geweldige dag daar. Ook mocht ik met je mee naar de kinderboerderij. Ik mocht met je mee naar de scholen. Ik mocht ook zo'n school meemaken die de burgemeester ook meegemaakt heeft. Ik mocht in Liusses meemaken. En dat bordje wat ik toen voor jou kreeg, dat hangt nog steeds in mijn kamer met de woorden erop. En daar wil ik graag gaan en dan wil ik je heel veel succes wensen. Ik vind je lief. En dat zal ik nooit vergeten, Chloe. En ik wens je heel veel sterkte op je school en heel veel succes met je danscarrière die je nu gaat doen, zaterdags. Heel veel sterkte, Chloe, en bedankt dat ik je mocht begeleiden. Dankjewel, Romke Hoekstra. Ja, Chloe, we gaan afscheid van je nemen. Je zei al van, er wordt getrakteerd op suikerbollen, gebakken door je paka. Nou, dat is ook weer zo persoonlijk en ook vast heel lekker. Ook voor die tractaties die er voor ons zijn. Hartstikke bedankt. Maar jij krijgt ook iets van ons. Uiteraard een mooie bos bloemen. Maar je bent een jaar lang heel actief geweest in de stad en de dorpen. Maar je mag hem ook nog eens een keer vanuit de lucht gaan bekijken. Dus je krijgt een rondvlucht voor 3 personen boven de gemeente Dongeradeel. En ik hoop dat je dan nog even heel erg nageniet. Het komt helemaal goed met jou. Ik hoop dat je een heleboel mooie herinneringen en ook heel lang hele mooie herinneringen bewaart aan dit afgelopen jaar. Dat komt vast goed. En ik wens jou namens de hele raad en het college alle succes met alles wat nog op je pad komt. Heel erg bedankt. Kijk, dit is de check daarvoor, de bloemen.
Goed, beste mensen. We gaan verder met onze vergadering. Na deze feestelijke momenten, altijd heel mooi. En straks ook nog iets lekkers. Bedankt ook alle mensen, de kinderburgemeester zelf natuurlijk, maar ook de familie die hen ook ondersteund hebben. We gaan naar punt 4, dat is de vaststelling van de rest van de agenda van vanavond. Er zit nogal wat aan te komen, had ik begrepen. Nou, ik begin maar ergens. Dongeredeel Sociaal, ik ga gewoon even het rondje maken. Ja, Mevrouw Slijver. Ja, dank u wel, voorzitter. Wij willen nog graag 2 moties indienen vanavond en een amendement. Ja, En de eerste motie gaat over de Schrijversbrug. de motie, de Schrijsbrug, En de Vennewij. de Vennewij. Volgens mij is daar. Ik noteer ze, ik neem aan dat alles gewoon behandeld wordt vanavond. Dan maak ik van motie Schrijsbrug maak ik motie agenda punt 17a. En van agenda punt Vennewij B1, want er is, dacht ik, nog een motie. nog een hè? motie, Kunnen we die tot B2? En daar komt even een toelichting van de heer Meensma. Ja, Vennewij hand om hoeken. Die van Dongeredeel Sociaal is verstrekken. Ja, oké. Komen we over te praten, maar ik deer van Sontjen B2. Vennewij. Hans Hoek. Dan ga ik even verder. Zijn we er dan? Ik dacht het nog niet. Zijn er nog meer moties te behandelen vanavond? Ja, mevrouw Klinkenberg. Dank u wel, voorzitter. Nou, wij hebben ook 2 moties, vreemd aan de agenda. En dat gaat over een herindicatie ondersteunende begeleiding chronisch en progressief zieken. En die gaan we dus indienen, ook namens ChristenUnie en Dongeredeel Sociaal. En de tweede motie is een... Ik ga hem even benoemen hoor. Dus ik noem het Ja, even kortweg de herindicatie. Ja. Daarvan maak ik agenda punt 17c. 17c. Dank u wel. En dan de tweede, laatste, dat ja, was de motie. Dat is een motie, dat is een aanpassing van de participatiewet en leerbedrijf NEF. Dat gaat over een brief die wij dat we vragen eigenlijk aan het college om een brief naar het kabinet te sturen. Dat zal ik straks nader toelichten. Maar Uiteraard. die dienen we namens de Partij van de Arbeid, CDA, FNP, ChristenUnie en het ABD in. Dank u wel. Dank u wel. Dan wordt dat agenda punt 17d en die noem ik aanpassing participatiewet. En nou, de indieners kunnen straks nog even herhalen wie de mede-indieners zijn. Dat is altijd wel even van belang om te weten. Volgens mij zijn we er dan voor. Iemand moet nog de speaker indienen. Iets over de speaker? Wie dient voor Waar mij dacht de u? speaker in? De voorzitter van de Sociale Commissie. Ja, mag ik daar iets over zeggen? Ik denk dat mevrouw Van Ja, Middelen als hij dat niet zou op de agenda, dan hij moet wel op de agenda. Dus Hij er moet moet even op de iemand agenda. zijn, even Ja, toelichten. Nou, als ik het mag zeggen... Mevrouw Slijter. Ja, Zal Ja. ik als voorzitter van de Sociale Commissie, ik meende dat ChristenUnie hem had ingediend. Het Is maakt dat- het mij niet uit, Maar we wilden maar graag een we motie hebben in ook ieder indienen geval over een de motie speaker. over de speaker. Ja, graag. Internaat. Voor de niet-ingewijden. Nou, dan krijgen wij de avond wel weer gevuld. Ook een aansporing weer aan iedereen om samen ervoor te zorgen dat we uiteraard goed, maar hopelijk ook effectief vergaderen. Maar daarmee is dan in ieder geval wel de agenda vastgesteld voor vanavond. Dan ga ik naar punt 5. Dat is het vragenmoment dat we, zoals gezegd, niet voorafgaand aan de raadsvergadering hebben gedaan in verband met de benoeming van de kinderburgemeester. Dat doen we nu. En dan noteer ik daarvoor de heer Verwerde en de heer Venema, mevrouw Wolde, de heer Bilker, de heer Van der Aar en ik heb er nog 2. En mevrouw Klinkenberg en mevrouw Slijver. Goed.
Ik begin bij de heer Verwerda van de ChristenUnie. Ja, dank u wel, voorzitter. Woensdag 19 oktober stier in de media te lezen dat de oude bioscoop onder Legewaai 33 een nieuwe functie gekregen had als sportcafé. Komende sneeuw, 29 oktober, houdt het sportcafé zijn eerste sportevenement. Een oktoberfeest met bierdrinkkampioenschappen. Dat zulke evenementen net aan de omliggende bewoners van de Legewaai voorbij gaan zullen, leidt van de hoorn. De werkgroep Legewaai wijst erop dat er geen horeca, maar een wenbestemming op dit perceel leidt en had bezwier onttekenen. Er is sprake van een duidelijk verschil van mening met het college. En omdat het college geen eer had voor de bezwieren van de bewoners, had de werkgroep de zaak verleden weken voorlijn aan de verzendingrechter, die het morgen uitspraak dwaan zal. Kan het college oorjan waarom ja geen gehoor had aan de bezwieren van de werkgroep en waarom het haar net slagen is om een gong naar de rechter en daarmee versteurde verhoudings met de omwonenden voor te komen. Dank u wel, voorzitter. De heer Van Daar. Mijn vragen gaan er ook over. Zal ik aanvullend vragen stellen? Dank u wel, voorzitter. De heer Verwerda geeft het al aan hè, over de bewoners en de perikelen daaromheen. Ik heb ook van de wethouder wat informatie gekregen, wat documentatie gekregen. En dat roept eigenlijk gelijk wat vragen op. Want in de brief stelt u naar de ondernemer toe dat het een bestemmingsplanwijziging is. En u legt uit dat het een omgevingsvergunning is. En de VVD stelt wel wat vraagtekens bij de beweegredenen waarom die omgevingsvergunning op basis van die gronden is verleend. Dus daar willen we graag tekst en uitleg over hoe u dat ziet. Ook in uw afweging neemt u mee in de omgevingsvergunning de gestelde visie van 2016 door de gemeenteraad over de binnenstad. Ik heb de visie nog eens even nagelezen en de VVD-fractie kan eigenlijk die visie er niet uithalen. Niet anders dan dat de horeca dient te worden gecentreerd in het kernwinkelgebied en eventueel, maar liever niet, in de aanloopstraten. En de Leegweg is sowieso geen kernwinkelgebied en ook geen aanloopstraat. Daar komt nog bij dat de raad graag grootschalige horeca en vermaak buiten de binnenstad wil vestigen. Ik refereer even aan de Ponderosa, in verband met overlast, parkeren en de veiligheid. En daar ligt natuurlijk een beetje de crux van de zaal die daarboven zit. Als ik uit het stuk heb kunnen opmaken, mag de zaal niet worden gebruikt. Maar goed, de heer Verwerda geeft al aan dat daar een feest zal worden georganiseerd. Ik ben ook bekend dat daar een apart vergunning voor moet worden aangevraagd. Maximaal 12 keer per jaar. Ga ik uit dat die regeling van toepassing is, hoor ik graag of dat zo is. En of deze vergunning ook is aangevraagd. En of daar ook bezwaren tegen waren. Tot zover, voorzitter. Dank u wel. Dank u wel. Mevrouw Klinkenberg, u wilde daar ook nog iets over vragen? Nou, in zoverre dat me aansluit bij de eerste sprekers. En heel graag van de wethouder wil weten wat nou echt het artikel is uit de omgevingswet. Wat het mogelijk maakt dat u zelf naar die receptie gaat. Wat we in de krant hebben kunnen lezen. Dus waarom u de weg vrijmaakt dat dit kan. Dus wat is het werkelijke artikel waarop dit gebaseerd is? Dank u wel. Goed, voordat het... en dan stap ik ook even, want anders dan dreigt het echt een hele discussie, een apart onderwerp te worden. En het blijft een vragenronde. Maar ik ga nog even naar u toe, mevrouw Slijver. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, wij hier eigenlijk dezelfde vragen. Hoe kan het dat het sportcafé nou open is? En hoe zit het met de woon- en horecabestemming? En hier dat net de eerste eklons de riet aan maken voordat ze zijn open kunnen gaan? Dat in het kwart. Dank u wel. Dan ga ik nu naar wethouder van de ploeg. Heel wat vragen, voorzitter. Ik denk dat het goed is dat we beseffen dat het morgen onder de rechter leidt. We hebben het hier in de Riet al eens vaker over. Dit is iets wat inderdaad het college dwaan mooi. Het is inderdaad een ondergeschikte bestemmingswijziging. Dat mij in het bestemmingsplan Dokkum kent dat, in Dokkum binnenstad. Het is zo dat in de binnenstaatsvisie wil zeggen van zo vol mogelijk de horeca concentreren in het D-model. Maar daar zit wel bij voorkeur. Dus het moet wel kennen, de plakken moeten wijzen en het moet geschikt wijzen.
Het is in dit geval zo dat het net grootschalig is. Er is wel een sale met een heel soort inkomen, maar het is net grootschalig. Het is een sportcafé. Het is wat dat betreft denk ik, nou, misschien dat er 30 mensen bij zijn, maar net meer. Ik zal even een antwoordje voorzitten. Nou, ik wil heel graag weten wat de wethouder ziet aan grootschaligheid. Hè? Is dat 100 mensen, 200 mensen, 300 mensen, 1000 mensen? Wat is in uw ogen grootschalig? Ja, ik denk dat het grootschalig is dat er meer dan 100 mensen komen. Maar ik denk in dit geval dat er 20, 30 mensen binnen per keer. En daar vergis je even in. Dit pand had nou totaal voor een pad woonbestemming en voor een pad had hij inderdaad de horecabestemming. Dat is maar een omjouwingsvergunning verleend. Op het bopperseel zit dat net. Maar in de APV, Mayo, tolbekeer per hier, Mayo, een grootschaliger evenement, Mayo organiseren. Als dat, laat maar zeggen, goed aankondigen is, en dat is gebeurd, als het op lood test is, de veiligheid is net in geding, dan kan dat. Alle inrichtingen maaien dat. Nou, dat is hier het geval. Het is wel zo van dat het hele verhaal kan nog en moet dan naar de bezwaarschriftencommissie. De vergunning is verleend, dus wat dat betreft is het vroeg om te beginnen. Maar ja, de gang naar de rechter is morgen. Er is wijdwijdig contact geweest met de, laat maar zeggen, de buurt. Je refereerde er even aan verder daarvan dat ik vorige week even bij die iepening geweest had. Nou, dat ken ik. Het is ik officieel iepenen, de vergunningen die is verleend. Daar wie ik een pad van de buurt, maar ik een pad net. We hebben de buurt goed informeren. Elke keer wij een stap die in hebben we de buurt er in mijn naam. Dus dat is al heel wel gebeurd. Alleen nog, ja, de buurt wie het net eens maar us. En daar konden we echt net bijna komen. En de buurt heeft les dat het helemaal net iepenen worden zoeken. Nou, wij zien, en dat zit ik in uw coalitie en ik zit in uw collegeprogramma, dat ondernemers die hier voorzieningen in deze rejusteerd realiseren kunnen, die hier rejusteerd werk binnen, dat je die ook faciliteren moeten. Wel op een goede wijze, dat hebben we dingen. We hebben normen stelt on geluid, we hebben normen stelt on de oerles die er is. Ze hebben het net samen gekregen, al die punten die binnen erbij kwamen. Dus in die zin denk ik, ben ik heel benieuwd wat morgen de rug dat ik zei zal. We hebben wel oerles gewoon, we hebben zelfs oerles gewoon met de buurt en met de initiatiefnemers, met om de tafel. Oeren werk gewoon wisselen wat er gebeurde. Ik denk dat het ongeveer een week is 4 of 5 west had. Maar daarna, men is net bijna elkaar. En ja, dan moet de rechter uitspraak doen. Voorzitter, ik ken er niet zo vol meer hoe ze. Ik denk dat de rechter gewoon uitspraak doen zal. En dat is dan een schorsing, voorlopige voorziening, als het wel of net kan. En het hangt er vanaf van hoe die toetsen zal. Wij hebben toch als college een ondernemer hierin een toevoeging aan de stad Dokkum faciliteren te kennen, maar de grootst mogelijke mogelijkheden om inderdaad de beperkingen op lood, op veiligheid en dat soort dingen al aan te wenden. Er moesten ook voorzieningen plak vinden in het gebouw en we menen dat we daarmee goed dingen hebben. Nou, in die zin ben ik heel nieuwsgierig wat de rechter moet zeggen, maar meer ken ik er eigenlijk nog net van zeggen, voorzitter. Dank u wel. Nog even goed om toe te voegen, wethouder, de uitspraak die de rechter doet, kan hooguit een schorsende werking hebben. Dus dat het café voorlopig niet over mag in afwachting van de andere afronding van de bezwarenprocedure, zodat die loopt. En die kan dan eventueel weer een rechtsgang tot gevolg hebben. Maar dat is morgen aan de orde. En nog even, de heer Van der Aza, is de vergunning aangevraagd voor die? Daar hoeft geen vergunning voor worden aangevraagd, moet wel gemeld worden. En uiteraard wat de heer Van der Ploeg ook al zei, het pand moet er wel geschikt voor zijn en daar is op getoetst. Oké. Voorzitter, mag ik daaruit concluderen dat er wel een melding naar het gemeentehuis heeft plaatsgevonden? Ja. Oké, en dan wordt ook want in het kader van de openbare orde en veiligheid moet u ook als burgemeester toetsen of het kan. Dus die toetsing heeft ook plaatsgevonden? Die heeft plaatsgevonden. Oké, duidelijk. Goed, dank u wel. Oh, ik heb nog even de microfoon. Even op het... Ja, nou, dank u wel, voorzitter. Ja, dat is natuurlijk altijd het tweede. Laat ik vooropstellen dat het ons niet te doen is of het nou wel of dat het nou niet een sportcafé moet worden. Laat ik dat vooropstellen. Maar wij vinden het belangrijk dat de procedure en de uitgangspunten voor iedereen gelijk zijn. En vandaar deze vraag. Maar goed, het komt nog bij de rechter en dan horen we het wel. En het zal waarschijnlijk nog wel een keer op nog wel wat vragen over komen. Voor nu is het voldoende beantwoord. Dank u wel, voorzitter. Fijn, dank u wel. Voor de heer Verwerda wilt u nog? Ja, heel kort. Kort,
De vraag is, vind je een bierfeest passend bij een sportcafé? Een bierfeest is vaak grootschalig. Daar wordt ik nog wel eens wat een keer kampioenschap van horen, maar... Bedoelt u wat als een retorische vraag, maar ik ga toch nog even naar de wethouder of hij daarop wil reageren. Voorzitter, dit is een evenement wat inderdaad in elke inrichting 12 keer per jaar houden wordt. Als er een melding in wordt en de veiligheidseisen en dat soort dingen worden al in acht genomen. En als dat nog bij een sportcafé, ja, het is een sport om net de volle te drinken. En ik denk ook dat de uitbater, en dat mag ik wel zeggen, voorzitter, dat zeg ik al even, het is er een keer misgaan. Maar dat we net onder invloed van deze uitbater, daar heb ik vertrouwen in. En deze die weet precies wat er omgaat, die had zijn ervaringen wat dat betreft. Dus ik denk, dat is voor elke ondernemer een sport om nou te bewijzen dat het echt goed kan. Als er het bewijzen mooi van de rechter. Goed, ik rond het nu af. Het blijft een vragenronde. Ik snap dat daar even wat over gewisseld moest worden, maar we laten het hierbij voor vanavond. Ik ga naar de heer Venema. Dank u wel, voorzitter. Oranje weekend weer de laatste Friesland show. Kninen en pluimvee tentoonstelling. In het Tremmer. Jarenlang had deze show een vaste huisvesting gehad in het Tremmer. Nou hebben we vernamen uit de media dat met ingang van januari er geen evenement nog meer houden maar worden mij in het Tremmer in verband met de brandveiligheid. Dus de vraag is de gedoogconstructie van de gemeente met de brandweer nou beëindigen? En kunnen er daarom ook geen sportevenementen met ingang van januari meer houden worden? Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Is dat een voor de wethouder van de ploeg? Of, ja, wethouder van de ploeg. Dank u wel, voorzitter. Nou, dat klopt wat hier zijn wordt. De heer Venema had gelijk. En misschien heb ik goed om even te weten dat is show naar Hovert gaat. En daarbij is er wees mooi, kies ik bebroeken, zeker een stukje instruier, maar elke keer naar Hovert zoek ze. De Tremmer, daar hebben we al langer dit gedoogd. En dit weer de laatste die daar gedoogd weer van deze in omvang. En dat heeft een maatje met de omvang, hoeveel mensen komen daar, wat is de brandveiligheid. Alle oren-evenementen van deze omvang werden dit hier al net meer gedoogd. Lietse sportevenement, nou weet je, laat me zeggen wat sport mooi wil dienen worden, maar het een maatje met de omvang. Nou, we hebben gezegd van dit weer het laatste hier, takken meer, maar dat net meer. En moesten zo op plak zitten. Dus dat is de reden. Van deze omvang, wie het eigenlijk al dit hier net met tastingen. Dank u wel. Dank u wel. Dan... Ja, dank u wel, voorzitter. Ik heb een vraag aan de wethouder over het schoolmaatschappelijk werk. Die vraag heb ik donderdag 13 oktober ook gesteld in de commissievergadering Onkrieten. We hadden gehoord, ik kan het nog wel even toelichten, we hadden gehoord dat het schoolmaatschappelijk werk in zaken Zeden het contract is opgezegd hier in Dongerendeel. En de vraag was, waarom klopt dit en waarom, naar het gevoel van de mensen bij Zeden, zo plotseling? En met name ook nog de vraag, hoe wordt deze kwalitatief heel hoogwaardige zorgverlening in Dongerendeel geborgd? Graag even een antwoord erop. Mevrouw Wondal, dan ga ik naar wethouder De Graaf. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, jou voel me maar die vraag, want ik hoorde toen net een goed antwoord op Jan. Maar het is zo, en je krijgt direct nog even een memo over, dat hier we even al praat, dat begin van het jaar wij Zeden al verteld hebben dat wij het contract net opnieuw verlengen zullen. Het is een jaarlijks contract wat wij met Zeden hebben. En dat had te krijgen met het feit dat wij in DDFK dus beleerd en op elkaar afstemmen. We hebben in de enigste gemeente die het Zeden inhielden voor maatschappelijk werk. Het maatschappelijke werk en ook op squal wordt aanzien vanuit het gebiedsteam. Want het squalmaatschappelijk werk doet alleen nog het squalmaatschappelijke werk en net het werk eromheen. En het gebiedsteam die hebben we inrichten omdat ze maar één baan, één plan en één regisseur, maar ook het totale plaatje met de huishouding ook meenemen. Dus vandaar dat wij het maatschappelijk werk terugzetten terug mensen van het gebiedsteam in de squalen. Er zit wel een component in dat wij dus op de lege squalen, op het primair onderwijs, het squalmaatschappelijk werk extypen, wat het net een wettelijke taak is, maar dat we dat wel dienen. Dus daar zal ik nog een verordening plak vinden, denken wij met hem van de squalen uit te zetten, want het is een verantwoordelijkheid van de squalen zelf. Dus wat dat betreft veroordeelt er wel wat, maar dan ga ik maar de squalen mee interpreteren. En
ja, we in het begin van het jaar zeiden daar dus net als ze het plotseling wisten. Ze wisten het begin van het jaar al. Maar ja, 1 januari komt nou dichtbij. Dank u wel, mevrouw Wanda. Ja, misschien nog een aanvullende vraag, want ik vraag me nou wel af, we zijn nu oktober, zeg maar bijna november. Als u zegt, ik ga nog daarvoor over met de scholen praten, is dat dan niet duurt dat dan niet wat lang? Ik bedoel, als het al in januari bekend is, zoals u nu net zegt. Ik denk van, waarom wordt dan niet eerder contact gezocht? En want ik heb begrepen dat dit wel een heel belangrijke, zeg maar, tak van sport is, wat op een goede manier geregeld is. En ik denk om dat te waarborgen, tenminste lijkt me goed dat je dat soort dingen ook goed waarborgt. Dan ja, ben ik wel heel nieuwsgierig hoe daar nu mee omgegaan wordt. Wel, mevrouw de Graaf. Ja, ik squalen wie er al van op hechten. Dus ik bedoel, van, het is net plotseling voor de squalen. Dus, en wij praten ook geregeld met squalen. Dus dit weet ik altijd wel mijn naam. Maar in elk geval, per 1 januari is CDN dus niet meer onbaar, maar gaat het via de gebiedsteams. En de gebiedsteams zijn nu ook al werkzaam op squalen. Goed, dank u wel voor de vraag en de beantwoording daarvan. Dan ga ik naar de overkant. Ik ga naar de heer Beeltler van de FNP. Dank u wel, voorzitter. Een paar jaar geleden wie er nogal wat spul over het voortbestaan van uw plaatselijk theater. Gelukkig kunnen wij zeggen dat wij een theater hebben die klinkt als een klok. Mooie voorstellings, een goed rennend filmcircuit. Als theaterliefhebbers kunnen wij ons het opheffen. Voorzitter, het mist mij net, maar komt de eind van de overeenkomst die wij afsluiten hebben net haast in zicht. En hoe zoekt het college de toekomst van het theater? Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, wethouder de Graaf. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, dat was in de beginperiode dat ik aantreden als wethouder. Dat was een van mijn eerste zaken. En ik ben heel blij dat de laatste tijd wij net een soort jaren, want dan gaat het goed. En, maar de eind van de overeenkomst die we toen aansluiten, die komt in zicht, daar ga je ook gelijk aan. Maai 2018, dan is het contract wat we aansluiten hebben met de uitbaters van Sens. Dat is dan al. En we hebben voor de vakantie hebben wij al even een peteer gehad met de uitbaters om eens even met hun alvast te praten over na 2018, wat dan. Nou, dus ze hebben ons verteld dat ze heel graag terug in willen met het theater. Maar dan zullen we dus toch de komende tijd weer met hen op tafel moeten. En er zal ook weer een raadsbesluit aan te groesdag lezen moeten. Want het gaat wel om subsidie voor het theaterprogramma. Dus dat zal dan op een, ja, ik weet ook nog net hoe. Maar in elk geval is het wel de inzet van het college om wel cultuur hier in Sens te houden. Want het is vanzelf nou wel hier, we weten het gaat goed. In de voorstelling rent beter dan de oren, maar elke keer weer te vinden. Het filmhuis rent fantastisch. Dus wat dat betreft komen we daar in elk geval wel mee met waarom. Maar we zijn dus wel in Peteer al met de uitbaters en ook met de stichting die de culturele activiteiten verzorgt. Om dus al even na te denken over en wat na 2018. Wel. Dan ga ik nog even naar de overkant. In de eerste plaats voor mevrouw Klinkenberg van de Partij van de Arbeid. Dank u wel, voorzitter. Nou, misschien vraag ik naar iets wat al lang bekend is, maar ik wil eigenlijk de huidige situatie weten over de kunstgrasvoetbalvelden. Ja, wat is op dit moment, hoe is de situatie? Is er contact met de desbetreffende verenigingen? Nou, dat lijkt me heel logisch. Heeft u zich ook verdiept of weet u al hoe het zit met dat onderzoek van de RIVM? En nou ja, eventueel duurzame of gezondere alternatieven. En onze fractie die vroeg zich ook af, wie is er aansprakelijk? Is dat de leverancier? Is dat de gemeente? Of is dat de voetbalvereniging? Nou, dat lijkt me niet, maar het is toch wel een aantal vragen. Dus misschien kunt u wat opheldering geven. Dat is de vraag over de huidige situatie vandaag over de voetbalvelden. Dan ga ik opnieuw naar wethouder de Graaf. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, het is een hot item, zeg maar. Het kunstgras op het voetbalveld. Vorige week wie ik op Ameland en toen wie ik toevallig bij de Riet. Want er was een kunstgrasveld om het onlezen. En daar hadden ze voortdurend de levering of de verscheping van de korrels telpzet. En daar gaan ze oer op kokos. Dus dat is dat weer mooi op tijd.
Dus, maar wat dat betreft, wij hebben dus de verenigingen Voetendaallijks inlichten. En alle informatie die wij krijgen, die sturen we ook terug naar de verenigingen toe. Het gaat om Rob Boys en het gaat om Big Quick. Er zijn 2 verenigingen die het kunstgas hebben. En dus het contact is er. En er is nu op dit moment ook een aanbieding van de autobannenbranche om ook testen te laten. Daar hebben we ook informatie over gehad, maar we hebben gezegd van ja, dat is wel de autobannenbranche en dat is voor zelf wel een belanghebbende. Dus in hoeverre is dat een objectief onderzoek? Er zijn geen resultaten van het RIVM-onderzoek en we hebben ook geadviseerd om dat al te wachten. En ja, waar zo aansprakelijk, dat heb ik vorige keer ook al zijn, op het moment dat echt daadwerkelijk blikken dacht dat dit net meer beroept worden kan, dan zullen wij dus als gemeente ervoor staan om ze te vernaaien. De veld niet van u is binnen, er is ook nog een stichting Talus Park en die is eigenaar van het hoofdveld van Bekwik. Dus ja, die zal daar nog voor staan. Mevrouw Klinkenberg. Dank u wel. Nou, dank u wel voor het antwoord. En dat hebt u ook gezegd over die aansprakelijkheid. Maar ik bedoel eigenlijk, kan de gemeente nog iemand anders aansprakelijk stellen, dus de leverancier, dat bedoel ik eigenlijk. Nee, dat moeten we nog even afwachten. Ja, dat zou ik niet weten, maar op het moment dat het dan speelt, dan zie je dat in elk geval wel uit. Goed, en dan, ik kijk nog even de heer Van der Aap, volgens mij, uw vraag is gesteld, hè? Ja. Dan tenslotte mevrouw Slijver van Dongeradeel Sociaal. Dank u wel, voorzitter. Ja, wij hebben een vraag, wij lezen van een week in de kranten over de Baaiendelgang in het Pinkergat. Dat zou 4 centimeter zakt wezen en dat is bijna 10 keer zo volle als tastien. We vragen ons aan, als het zakken, is het dan net tijd om de haan aan de pomp te doen en de kraan dicht te draaien? Graag jouw reactie daarop. Dank u wel. Wethouder van de ploeg. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, ik denk in het eerste geval is het wel zo, het is veel te meer te volle. Het mag misschien maar een centimeter. Gemiddeld is het een hele centimeter, dus 5 millimeter. Het is ook zo dat de Waadzee een stuk natuur is, waar het net altijd te voorspellen is van hoe het gaat. Dat kan ik uitslitten bij. Dus er zal vervalonderzoeken maken. Het is wel zo dat het gemiddelde gewoon binnen de norm is. Dus vandaar dat ze net de hand aan de kraan op dit moment doen. Maar ze onderzoeken het wel verder. Dank u wel. Dank u wel. Voor nou genoeg, mevrouw Slijk. Goed, was de vragenronde. Ik stel voor dat we tot aan de bespreekpunten in ieder geval even afhandelen. Gaan we dan even pauzeren. Punt 6 is de mededelingen. Wenst iemand van de raad of het college daarvan gebruik te maken? Niet het geval, dan gaan we naar 7. Ingekomen stukken. Iemand daar het woord over? Is ook niet het... Ja, alsnog. De heer Visser, aan u het woord. Ja, de heer Visser nog. Dank u wel, voorzitter. Wij hebben een vraag over de brief van het RWSU. Dat lijkt nou van het advies bij het college. De fractie zou graag weten wel wat de stand van zaken daarover is. Ja, ik moest even vragen, wat wist die afkorting voor? Maar nou weet ik dat ik bij wethouder Braaksma moet zijn. Ja, dank u wel, voorzitter. Daar krijgen toch ik deze week, houd maar op na week, een meemoer. Ja. Goed, zit er aan te komen. Dan gaan we naar punt 8, informatieverschaffing. De gemeentelijke vertegenwoordigers en gemeenschappelijke regelingen en overige vertegenwoordigingen. Iemand die daar ook niet het geval. Dan gaan we de 3 hamerstukken afhandelen. Punt 9 betreft de vaststelling van de gezamenlijke klachtenregeling DDFK. Akkoord wat u betreft. Dan heeft u al dus besloten. Punt 10, gezamenlijke DDFK lidmaatschap van We Helpen. Akkoord wat u betreft. Ook geregeld. Dan punt 11, het vaststellen van het bestemmingsplan Dokkum Tolhuis Park. Van de welstandscriteria Dokkum Sportcentrum Tolhuis Park. Ook akkoord wat u betreft. Dan hebben we ook de hamerstukken gehad. Dan gaan we nu pauzeren. Er is veel te smullen vanavond, want de kinderburgemeester of de aftredende kinderburgemeester trakteert op iets lekkers. En er is ook nog een tractatie van deze burgemeester. In verband, ja, morgen hoop ik mijn verjaardag te vieren, maar dan zien we elkaar niet. Dus vandaar de tractatie vanavond. Geniet ervan en we gaan aan de thee en de koffie met wat lekkers.
Ja, mensen, in de pauze gaan wij even met de heer Meijsma van de FNP even praten. Hoe met name tenaat. Maar ik wil eerst even beginnen hoe het vinken gaat. Want daar schrok ik geweldig van. En toen dacht ik over die vraag van die. De bust is toch een beetje 5 centimeter. Wat toch stoot ons het laatst? Ja, ik dacht, hoe is het mogelijk? Want wij hier krijgt die chainswezen intjenen en daar hebben we eigenlijk beide steen geen skeer aan het waard. Nee. En nu staat in de krant in plaats van 4 mm 5 centimeter. Ja, daar ben we woord van schrokken. Maar wat de wethouder ook al zei, het waard is altijd in beweging. En als je maar oude visjes praat uit PS Moddergat en... Dan komt u de hoeken waar ik denk... Dan zeggen ze, die let het waard, maar wat zag je, want het sleept dicht. Oh. Maar het jouwt wel aan dat het toch een daling zit. Het jouwt toch een beetje die angst van je man, daar we direct op komen, van mij de gaswinning, dat er toch wat gebeurt. Slimmer dan we toch. Ja, zeker. En dat zie ik in de kranten, dat er bepaalde zonnebanken nou maar heel kwart boven water ben of helemaal niet meer boven water komen. En dat is natuurlijk waarschijnlijk voor de vogels die te fourageren. Ja, dat is net mooi. Hebben we het door een beschermd gebied? Ja, beschermd gebied, ja, eigenlijk ken dat net. Het gebeurt toch, ja. En dat komt ook omdat ja, de oerhit die wil gas winnen en wij zijn blijkbaar, wij zijn verslaafd aan het gas. Ja. En ze halen dat onder het gas wel en de naam zegt altijd het valt wel wat daar. Ja, en daar hebben wij ook twijfels over. Ja, dat hebben we geregeld, jongen, dat het daarvan slimmer wijzen kan. We gaan even heel erg naar het punt. Je hebben al wat Noordtour tenaat. Ik ken me zo lang heugen in mijn orenbaan dat wij net over praten als door de zoutkoepels van tenaat. Ik denk dat dit nog al 24 jaar, misschien wel 30 jaar leeft al. De grote angst die in het gebied heerst, er gebeurt wat mee. Je wil monitoren. Wat wil je precies weten? Nou, we hebben net alleen angst over tenaat, we hebben eigenlijk wel angst over heel het noordelijke part van Doorndeel. Want je moet goed begrijpen, Doorndeel is een van de gemeenten, maar de meeste gaswinputten van heel Nederland. Het zijn net zo'n grote gasvelden. Maar als ik je vertel dat het gasveld of de wijnlocatie bij PS Moddergat, daar zit 4 putten. Daar komt uit 4 buizen komt er het gas omheen. En die waar je onder, voor het publiek even duidelijk te maken? Ja, die waar je in, ik geloof dat 3 putten onder het nesveld gaan en 2 buizen onder het veld onder het water. Gewoon onder die hoefstroom? Als er wat, want het is heel toevallig. Ik ben hier er vlakbij op nog een kilometer afstand en ik zit precies in het midden van zo'n Boeim-Delgangsgebied. Nou, en ik kan gewoon zeggen dat ik nog wel een centimeter of zo aan het zakken ben. En de naam die voorspelt 15. Maar het hout... En hoeveel hier? Ik denk die zo'n 8 centimeter, dat is nou de laatste 10 jaar hier, ben we dus zeg maar een centimeter krap, een centimeter per jaar ben ik zakken. En het zou totaal net meer wijzen als? Het zou totaal worden 15, zou de naam. Ja. In 20 jaar, maar het houtenbos, dat is een oud mijnbouwkundige ingenieur, maar de naam die zou kan ik wel eens 24 of 30 worden. Ja, nou, houtenbos altijd een beetje leger dan de naam, maar vertrouw je hem de naam niet meer? Ja, wat maakt dat nog? De naam die probeert te denken, ik wil goed dan, maar protte vertrouwen hebben we er net in. Ik heb altijd het idee dat ze, ja, een beetje maar daar naar de samenleving tasten en haar altijd indekken. Om de voorzichtige cijfers te zeggen en net het echte verhaal. Dat de gemeente echt vaak. Door de gemeente echt vaak, maar wij proberen nog in elk geval met deze chanswijze om, ja, die chanswijze die zien we natuurlijk ook in omdat we echt wat machteloos zijn. Want wij hadden er geen voel voor. Nee. Het enige wat wij doen kunnen, dat is een chanswijze inzien en proberen die dingen te regelen. Maar had ik nou, als er nog alle papieren dus op zich is, niet dat geef waarin er sprake van is van niks in die zoutkoppels, niks in die zoutkoppels. Geen antwoord, want dat is echt de onduidelijkheid. De minister en het ministerie houdt nooit geen duidelijkheid over wat er ooit waren kent bij de zoutkoppels internaat. Wij blijven dus eeuwigdurig in dit probleem zitten. Ja, daar hebben we wel zwaar geworden. Ik vind dat nou tussen nou en enkele jaren moet er wel duidelijkheid komen wat we hier nou verwachten kunnen in Beternaat. Ja, hoe bereikt dat? Ja, dat proberen wij nou te bereiken met die chanswezen, maar dat het effect heeft, ja, dat mag je twijfels aan, maar wij doen in elk geval iets bij. Wij zitten er bovenop, we hadden de laatste periode moties in zien om het college aan te trunnen, om er goed op te zetten en nou komen wij als FNP, ik mag een eigen chanswezen. Ja, komen we een eigen chanswezen daar, maar hoe willen we die verder brengen? Want ik denk dat gerop uit het andere deel, dat is bekend. Dat is net een kamer die zich erom steurt. Want ik heb er nooit geen vragen door je van de partij. Gooi hem verder het land niet? Nou, dat mag we nou barrieren, maar wat ik hier toevallig ook op een mail voorbij komt, zei, dat is dat die actiegroep internaat Laat Friesland niet zakken, die slaat nog ook op het trommel. Ja, en het is wet daarnaat, het komt net verder. Nee, het is heel jammer. Het is het idee dat de bevolking direct in berust van de naam zit hier en we zien wel wat er gebeurt, het zal wel wat afvallen, wat de naam altijd zei. Het zal wel wat afvallen. Maar als het onszelfde werkelijkheid bij de thuis, dat direct lijkt het bij het geven.
Ja, nou dat valt wat bij het schreven. Ik ken toen in de draneerbuizen zien, die verdwijnen onder water. Dus ik had die investering van de draneerbuizen, van die loon, die dus werd de draneerbuizen onder water, die herdrainage ga ik naar voren halen. En krijgt dat vergoeden? Nee, dat krijg ik net vergoeden, want de naam zei, ja, dan mag toch elke 20 jaar met de drainage op Nijlijn worden, herdraineren nemen we dat en ik ga dat wat naar voren halen. Als dat in het hele gebied trekt, wat kost het dan de daling? Of door zit een beetje in die materie bij de organisatie. Wat kost dat nou de boer of de lakkerbouwer daar aan Jelte? Drainage kost €1000 per hectare. En daar is net een fonds voor. En wij baren echt niks van het gaan. We krijgen net een extra potje. We krijgen niet. Dan ben we altijd blij bij de naam je kabel. Even nog maar eerlijk, wij de naam waar we weer de fietspad, hinden we dit, hinden we dat. Is dat dan de vergoeding die we van Noord- of Friesland tevreden bij wijze moeten? Nou, doe ik in de eerste periode, in de eerste, heb ik wel eens zei van de naam die hard is tevreden, maar speeltjes en kraaltjes. Nou is een fietspaard misschien wat meer dan speeltjes en kraaltjes. En ze investeren nou in AIM met MWA. Daar ben we natuurlijk tegen beleid mee. En dan komen wat arbeidsplakken, maar aan de andere kant, ja, wij hebben eigenlijk wel grote zwaar hoor. De naam die site in Donerdeel, maar die lietse veeltjes, het zal wel wat tafvallen, maar de ierbevings, de ierskorings, maar we weten het net. Dat zijn zeker in Rijnsland, het zal wel wat tafvallen. Ja, nou, daar lijkt natuurlijk een hele grote bel. Ja. Maar als je zegt van 4 of 4 van die putten, waarom moet het? Kun je ze er ook net uit krijgen? Zij willen het laatste restje eruit halen en zij zeggen, als we die putten net extra aanboeren, dan blijft er een gedeelte in zitten en dat was er net. Dus ze worden echt helemaal leeg halen. Dus het zakje is dan echt maximaal. Nu ben ik een leek, spuit er water in. Ja, ik ben echt een leek. Ik weet dat echt niet. Ik denk dat wel eens, je kent het toch ergens bevoelen? Ja, misschien. Daar is wel zo praten met CO2 in te doen. Ja, misschien. Ja, ja. Ja, misschien ken dat. Nevens mij wordt dat al onderzocht, maar ik weet niet hoeveel ze er maar ben. Maar was dat wel internaat erin? Hè? Ja, CO2 is net skeerlijk. Zezen we. Zezen we, maar de planten had ik nodig, die nemen het op om te produceren. Kom ik meer bossen in Dongeradeel bouwen, want dat probleem krijgen wij. Nou, als je de boeren had dat eigenlijk al moeten krijgen, want je zit met een vergroening. Dat is de twijfel in instel dat elke boer maar nog 10% van zijn loon naar de oost inzet je maar een greenbemestingsmengsel. Ja. En dat wordt behoorlijk streng op handhaafd. Ja. Dat wordt controleerd? Ja, dat wordt controleerd. Ze maken je foto's met vliegtuigen en als je net aan eisen voldoen, als je ploeg je er gauw onder, dan krijgt een boer dat er wordt kwaad op die uitkering. En wat zit je hem dan? Een gele moster of bladramenase of Japanse haver of een blommenmengsel, dat soort dingen. Voor de burger echt heel mooi. Wat doe je hem ermee? Dan lekker? Nou, het grote voordeel van die vergriening is die mineralen die achterblijven naar de oost. Die rennen oosten aan de... Vertel even wat mineraal on dakken maar is. De voedingsstoffen die in de bodem zitten. Ik weet het wel. Maar. De voedingsstoffen die in de bodem zitten, die gaan met winterspieren die vaak uit en die gaan door de draineerbuis naar het oppervlaktewater. Dan zet je daar een greenbemester in en dan nemen die mineralen of die voedingsstoffen op. En het hier erop, dan verteert die greenbemester die verteert in de bouwvoer en dan kan het gewas wat er dan in staat, kan die voedingsmiddelen opnemen. Meest het eerst of kan het tussenonder? Als er een hele grote massa op zit, dan klepel je het eerst. Hoort is net onder de ploegen. Nee. En het is... Maar nu hebben we het al over de boeren in plaats van gas. Ja, nee, goed, maar we gaan nog even om dat gas. Ja. Wat zijn verder van het land? Want ja, je voorzitter houdt op, dus dat moest... Ja, nou, dat weet ik niet. Kijk, want wij hebben nou deze zienswijze, die is nou naar het energiebureau in Voorschoten gegaan. Ja. Naar de naam, maar ja, je weet wel, de naam is uitvoeren, dus we moeten even aanwachten wat de oerhygiëne maar doet. Wat ik wel weet, dat Vermiljen, die boert bij Oppenhuizen, zeg ik dat goed, top en 12, die doet er nou een nulmeting. Ja. Dus ik hoop dat nou het regeersite, of de oerheidsite van jongens, laten we in Dongendeel ook maar nulmetings beginnen. Maar hebben wij in PS net nulmeting? Nee, dat is volgens mij nooit een nulmeting niet. Nee? Nee. Dat zou toch gek, ik heb het een keer een verhaal over. Ja, ja. Toen en dat het doel om verband bij je huis. Maar als dat net bad. Ja, tot net bad, dan maat was dat soort mooi zijn dat er omgekeerde bewijslijst komt. Ja, zoals in Rijnsland. Ja. Dan moet de naam maar zeggen als het net van de gaswinning komt. Ja, we kennen waarom we dat over de kant. Ook is nog constateren dat de straf dadelijk is, dat wordt bewezen. Ja. Maar daarna bewezen. Ja. Omgekeerde bewijslast, naam betalen. Ja, dat hebben we. Waarom vreeg je hem daar net? Daar hebben we in uw zienswijze, daar hebben we daarom vregen. Oh.
De Sjenswijze hebben meer denk ik. Wat Wij hebben een nulmeting aanvragen, we gaan omkeren bewijslast vragen we aan, een skeerfonds. En wat ik heel wichtig vind, dat is een onafhankelijke skeerbeoordeling. Want dat is echt nog nooit zo. De naam speelt altijd een rol mee in een skeerbeoordeling. En we hebben in die Sjenswijze samen van de mag geen skeer aan het water ontstaan. Dus die dingen brengen wij in. Die brengen we in. En hoop je dat er wat met in wordt. En dat het net naast een deel aan wordt. Brengt ze dat nog in de riet verder? Dat die dit, Die Sjenswijze, dat is aankondigd in de riet, het in de kranten staan, dus daar riet werd ervan dat wij dat in hebben. maar was net de stiepen hebben van de partijen die in de Kamer zitten. Ik denk als die nog een mooi daar lijkt, Ja. van dit verhaal. Nou, misschien kunnen we dat wel doen. Dat het dan, dan heeft de kans dat we Ja. van CDA en VVD en dergelijke het mij Ja. oppakt. En wat ontrunt bij hun eigen in. Nou, dat is een goede tip. Daarom met name. Ja. Daarom met name. Ja. We krijgen volgend jaar de verkiezingen. Ja. En we brengen wat in. En we hebben altijd tip. Nou, dat via die partijen landelijk zien, dan een keer, dan luisteren ze vaak op. Dat doen ze na de verkiezing net. Maar voor de verkiezing gaat dat misschien eventueel staan. Ja, Zo wordt wat wijzen om het hier te brengen. Je hebt nou de kans, per maand om het goed te brengen. Ja. En om die partijen te vragen om het bij hun fractie daar niet waar ik in rond te gaan. Want ik vind het wel eens mijn probleem. En met name toen het trok, daarom ben weer weg, van dat vind ik wat vraag. Dat is natuurlijk op plan extra. Ja, dat klopt. Dat hoeven we net alles door te denken. Nee. Dat zag het echt. Ja. Dat het wat wij wat omspeelt en dergelijke dingen, gebeurt op plan net. Nee, gebeurt op loon net, nee. Dat zeker. Nou, Ja, mijn nee. angst voor het plan was volle Ja. gebeurt. Ja, nou, je zure gevallen in Grensland. Ja. Die bent desastreus daar. Ja. Die mensen die krijgen zelfs gezondheidsklachten door de boemelding en aardbeving en de ski aan huizen wat net goed aanhandelen wordt. Klipt er al wel om, dat is nooit dat kruispunt hè. Ja, ik sliep er nog wel op, ja. Bedankt dat het mocht. Maar ik zou hem tot een tipje aan. Ja, Zie nee, het wat verder. wij nemen die tip mee en we brengen die zult in de fractie bepraten. Misschien brengen we die tip verder. Dat zou ik nooit de heer van de Aar, als die even van weer oproepen wordt. Bedankt. Ik kom een keer Delta zien om naar de Greenbemesting. Ja, we gaan nog even na je week het toonsje is komt er hier bij je over de begroting te praten. En de eerstleden hebben dus de begroting kregen en ik wil nog feitelijk met het financiële verhaal even met de heer van de Aar spreken. Ik kan vertellen dat na je week het toonsje bij de raadsvergadering en geen interviews binnen, maar hij komt hier alone. We zullen even naar de heer van de Aar, die heeft al de stikken lezen. En we zullen het even hebben over de begroting van Dongeradeel. Ik denk haast de laatste begroting, of nog hier, want dan hebben we de fusie. Maar volgende week donderdag, we gaan even over in het Nederlands. Volgende week donderdag begrotingsvergadering. En ik heb het klein stukje gelezen en we staan op min 69.000. Terwijl ik dacht, we draaien er met een plus uit. Heb je hem al helemaal bestudeerd? Want ik praat met het financieel geweten, zeg ik als van de raad. Want als dit niet klopt, cijfers niet klopt, dan komt niet negatief bedoeld de boekhouder en die zegt, ho even gemeente, dit klopt niet. Hoe staan we ervoor? Nou, ik heb hem inderdaad wel even doorgenomen. We hebben hem pas volgende week pas op de agenda staan. Er zijn natuurlijk wel wat punten die opvallen. Ja, dat we ongeveer op nul uitkomen. Hè. In de orde van grootte van 70 miljoen is natuurlijk een klein tekort van 61.000 is natuurlijk, nou ja, het is wel wat, maar dat kunnen we waarschijnlijk wel inlopen. Alleen vind ik het altijd weer frappant dat we altijd weer precies op nul uitkomen. Hè. Ik draai nu een jaar of 10 mee en het is nooit een keer een plus dat we eens een keer kunnen zeggen, nou dan hebben we wat over en nu kunnen we ook wat extra doen. Het over hebben wij altijd in mei, vind ik zo frappant. Dus dan is opeens valt er een potje te verdelen. Jullie kunnen je kunt wezen schieten op de ding, maar je kunt helemaal niks. Want hij staat op nul ongeveer. Ja, dat klopt. En inderdaad, maar goed, in de financiële commissie is dat ook al eerder aangekaart. Dat je natuurlijk bepaalde aannames doet die halverwege het jaar blijken dat ze toch wat te rooskleurig of misschien wat minder zijn begroot. Ja, daar hebben wij binnen de raad ook altijd op aangestuurd van begroot nu wat strakker. Zodat we ook kunnen kijken van nou, dat we niet op het eind van de rit een hele bak geld overhouden waar we hele goede dingen mee hadden kunnen doen. Wat valt je op? Heel sterk. Want ik had altijd gedacht, we hebben in het sociaal domein, houden wij ongeveer ruim 1 miljoen over. Ik kan hem niet terugvinden in de begroting. Nou, ik heb ook gezocht, ik kan hem ook niet vinden, maar ik denk dat hij ergens, we hebben bepaald dat hij wordt bestemd. Dus dat het uiteindelijk wordt herbestemd, dus het staat waarschijnlijk bij de reserves. Net zoals dat de algemene reserve is. Wat mij opvalt, en die vraag zal ik nog stellen, we krijgen een keurig overzicht van wat er uit de algemene reserves wordt gehaald.
Nou, op dit moment staat vanavond ook weer op het programma de DDFK-begroting. Daar komt 4,5 ton moet uit de algemene reserve komen. Nou ja, dan zouden wij als VVD toch wel graag willen zien van, hoe is die stand? En zijn er nog meer zaken die eruit moeten gehaald moeten worden? Wat me verder opvalt is dat de vermoedelijke de precario-belasting, dat is de belasting op de leidingen die hier in de grond lopen, dat nog een beetje discutabel is of we dat, dan praat je toch over 1,5 miljoen, of we die kunnen gaan binnenhalen. Vorig jaar was het ook al een discussie, komt het wel, komt het niet. Ik heb begrepen dat Den Haag daar slecht over te spreken is over die belasting. Dus met andere woorden, hij kan wel eens ingetrokken worden. Ja, nou goed, en dat is natuurlijk ook het grote punt. We wilden, het college stelde voor om dus die 1,5 miljoen af te boeken op de centrale as, zodat dan de rentelasten wat lager worden. Wat ik in de begroting heb kunnen lezen is dat, dat ze toch nog graag 1 miljoen willen afboeken. Dat begrijp ik nog niet helemaal. Daar zou ik ook vragen over stellen wat de nut en de noodzaak is. En of dit op dit moment wel handig is om te doen, ook in het licht van de herindeling. Maar goed, dat is een beetje wat ik denk dat juist ook de reden is. Het niet slecht begroten dat je weet toch dat je met de fusie bezig bent? Daar praten we al een paar jaar over. Een aantal fusie kost zoveel geld. En we moeten weer extra uit de reserve halen omdat het niet begroot is. Dat is toch geen boekhouden? Nee, dat is geen boekhouden. Maar uiteindelijk kun je niet alles voorzien. Maar er zijn natuurlijk tussen nu en 4 ton. Ja, nee, daar heb je helemaal gelijk in. Dus dat is ook absoluut wel te begroten. Maar het zijn natuurlijk twee aparte zaken. Aan de ene kant wordt natuurlijk extra geld gevraagd voor externe inhuur. Nou, ik zal vanavond ook de vraag stellen van is dat noodzakelijk? Want VVD is van mening dat alles binnen budget, dat hebben we ook aangekondigd, sociaal domein moet zoveel mogelijk binnen budget. En nu wordt er eigenlijk toch min of meer gezegd, we hebben meer personeel nodig. Nou, dan zou ik wel graag willen weten waarvoor dat dan is. Maar goed, omdat het nu natuurlijk allemaal in de gemeenschappelijke regeling gaat vanaf 1 januari, dan is het natuurlijk wel een gemenedeler voor alle gemeentes. Dus die 4,5 ton is niet natuurlijk helemaal alleen voor ons konto. Erop is het weer 3 ton. Ja, daarom. En dan komt eens een keer, er staat er ergens een plusje en er staat er weer ergens een plusje. Ja, nou ja, waar wij... Ja, nou ja, goed. Het is inderdaad allemaal proberen om op nul uit te komen. Vorig jaar werden alle reserves opgeheven om het te halen. Nou, nu worden de reserves weer gevuld. Ja, wat dat betreft is het voldoende stof tot bespreking volgende week. Waar het publiek natuurlijk altijd naar kijkt, zijn de belastingen. Geef eens even licht hier, wat gaat er gebeuren? Wat moeten we meer betalen of gaan we minder betalen? Waar zetten ze op in? Nou ja, goed, Willem, het is je bekend dat de VVD ook altijd kijkt naar de belastingen, met name ja, heel snel. Naar de OZB-belasting zoals het er nu voor staat, komt er voor de meerpersoonshuishoudens ietsje meer bij en voor de eenpersoonshuishoudens gaat er iets af. Wat speelt is het DDFK-gemiddelde en de VVD heeft altijd ingezet op het Fries-gemiddelde en daar blijven we ook voor gaan. Dus de burger hoeft zich niet zoveel angst te maken over de belasting dat het... Nee, want kijk, nu wordt het natuurlijk zo van, we in het kader van herindeling is het wel zaak dat alles op elkaar wordt afgestemd. En voor Dongerdeel is dat wel gunstig en voor de VVD ook wel gunstig in hun benadering naar want dan moet het OZB toch iets omlaag. En goed, en wij gaan er altijd voor besparing en voor dat soort zaken, dat de belastingen uiteindelijk nog meer naar beneden kunnen en dat we uiteindelijk op het Fries-gemiddelde komen. Je hebt de komende dagen dus nog wel wat werk te doen. Ik ben er niet bij. Ik wens jullie een hele goede begrotingsvergadering. Nou, dankjewel.
Goed mensen, we gaan weer door met de vergadering. Er kwam zojuist nog even het verzoek vanuit een aantal raadsleden. En dat heeft te maken met de motie die we aan de agenda hebben toegevoegd. En dan gaat het om de motie van de Vennewaai. Anton Hoeken, het zijn 2 moties. En daarvoor zijn ook mensen aanwezig in de zaal, op de publieke tribune, zoals ik het maar noem. En het verzoek was om na de presentatie die nu aan de orde is, de behandeling van die 2 moties naar voren te halen. Ik vind dat uiteraard prima. Het is vriendelijk voor onze gasten. Kunt u daarmee instemmen? Gaan we dat doen. Maar we gaan eerst de presentatie doen over het project Fontein op de Markt. Dan ben ik even de achternaam kwijt. De heer Zuidema. Dat is de heer Enno, maar het is de heer Zuidema. Die heeft nu het woord en neemt ons mee. Bedankt. Heel veel geluid. Ik ga u kort meenemen. Ik heb niet veel tijd gekregen, maar dat hoeft ook niet, want het verhaal vertelt zichzelf. U heeft ons opdracht gegeven om, ik vertel 3 dingen. Opdracht, het proces en de inhoud over het ontwerp. Dat gaat, ik laat iets zien van de stand van zaken van het ontwerpen aan, het maken van het voorlopig ontwerp voor de markt met Fontein. Uw opdracht was kraakhelder. Oh, dit gaat te snel. Even terug. Hij doet niet wat ik wil. Ja. Maak een totaalplan voor de markt. Neem de binnenstadsvisie als vertrekpunt. Inspireer het ontwerp op de historie. Daarvan wetend dat die veel te weinig in de markt naar voren komt. En op de Abdijkerk die een rol daarin speelt. En betrek de Minskip in de ruimste zin van het woord. Dat zijn we allemaal aan het doen. Wat we hebben gedaan is de Minskip uitgenodigd. Er was al een hele gesprekkenronde met de 150 reageerders en reactiegevers geweest begin van dit jaar. In 3 groepen hebben we toen in totaal 50 mensen gesproken. Daaruit is nu geselecteerd een klankbordgroep die zichzelf Minskipscommissie noemt. Dat is een prachtige naam. Er is een ontwerpteam wat bestaat uit 3 externe en 2 mensen van de gemeente die aan het voorlopig ontwerp voor de markt werken. En die laten zich ondersteunen door professionals uit. Ik laat even het ontwerpteam aan het werk zien. Die laat zich ondersteunen door professionals van de Rijksdienst Cultureel Erfgoed vanwege de archeologie op de markt. En door deskundigen vanuit de gemeente voor allerlei aspecten. De Minskipscommissie heeft inmiddels 2 bijeenkomsten gehad. Dat waren zeer levendige, zeer inhoudelijke, zeer discussierijke bijeenkomsten geweest waar echt grote stappen zijn gemaakt. Ik laat er zo meteen wat van zien, hoe dat is gegaan en wat dan die stappen zijn. Onder andere hebben ze aan de hand van maquettes van verschillende alternatieven hun inbreng gegeven. Laten we even kijken naar de inhoud. Ik doe een vogelvlucht, ik kan u er veel meer over vertellen, maar die tijd heeft u niet vanavond. Geschiedenis als inspiratiebron. Er is een ruimtelijke analyse gemaakt. We vragen ons natuurlijk met de Minskipscommissie af, hoe maak je nou een goed plein? Niet alleen maar in Dokkum, maar in het algemeen. En wat betekent dat dan voor de markt? Er zijn 3 modellen. En zo langzamerhand beginnen zich eerste onderdelen te ontstaan van het voorlopig ontwerp. Daar bent u misschien ook nieuwsgierig naar. Daarom heb ik ze maar meegenomen. We hebben eigenlijk geconstateerd wat de belangrijkste historische lagen zijn. U ziet hier in het groen de open ruimte van de markt met in het geel de plek daarbinnen van de Abdijkerk. Geabstraheerd natuurlijk. En in het blauw de bron, de Bonifatiusput. En natuurlijk de terp met de begraafplaats. Dat zijn eigenlijk de 4 belangrijkste historische lagen, maar ook elementen die vragen om een uitdrukking in het ontwerp.
De geschiedenis is helemaal uitgeplozen. Dat hebben we gedaan met heel veel inbreng van mensen van de klankbordgroep, maar ook daarbuiten. Ik laat wat even voor wat het is. En op basis van die geschiedenis en die 4 belangrijke elementen hebben we eigenlijk met referenties en in de klankbordgroep gewerkt om te vragen, wat vinden jullie nou referenties, beelden die passen bij Dokkum en beelden en bij de markt en beelden die daar minder bij passen. En zo ontstond een soort coolwall, een soort van een schoolbord waarop, of een grote tafel waarop de minst gelukkige voorbeelden en de meest gelukkige voorbeelden werden gesorteerd. En dat leidde eigenlijk tot dit soort beelden. De klankbordgroep zegt, ja, wij zien wel wat in dit soort elementen. Dat is hun selectie. We zien ook evenementen best wel, ja, het mag best wel druk zijn. Op gras, onder bomen kan dat ook wel. Vindt men ook mooi. Het moet geen bos worden. Dat is dan wel weer bij de bovenste dia's gezegd. Natuurlijk is er ook een ruimtelijke analyse gemaakt, die is vrij uitgebreid, maar dan gaat het eigenlijk vooral over, ja, hoe beleef je de markt eigenlijk? En komend vanaf eigenlijk het hoogste punt van de terp, wanneer je voor de Grote Kerk langsloopt, dan sta je eigenlijk in de leegte en daar zou wat moeten. Dat zijn die pijlen die zo links en rechts zijn. Ja. Er wordt gewerkt aan de vraag, hoe maak je nou een goed plein? Daar is men over aan het nadenken. En we hebben natuurlijk veel voorbeelden van hoe dat kan. Dat gaat onder andere ook over plekken om te zitten, om te spelen, om te staan, om te rusten, om met elkaar te praten, elkaar te ontmoeten. Los van fonteinen, terrassen met van alles en nog wat. De klankbordgroep heeft 3 modellen bekeken. Die we hebben gemaakt op basis van die eerste selectie van referenties die er waren. Het model Centraal Plein, eigenlijk een vrij groot plein met bomen aan de rand. En de ijsfontein in het, zeg maar daar. Het model 3 sferen, met heel duidelijk een bovenplein, de plaats van de Abdijkerk, heel erg ruimtelijk ook in materiaal een plek gekregen. En een groen plein met bomen erop en de ijsfontein. En een plein wat veel meer probeert een overgang te zijn van steen naar steeds groener met bomen erop vanaf hier. Die 3 zijn ook vertaald in maquettes en daar is heel uitgebreid over gediscussieerd. En aan de klankbordgroep hebben we gevraagd, wat zijn nou de ingrediënten die het meest tot de verbeelding spreken? Dat zijn eigenlijk de bouwstenen voor het voorlopig ontwerp. Dat zijn, en dan begin ik even met wat algemeen is voor alle modellen. Een groene invulling geven aan het plein, dat stond al in de binnenstadsvisie. Het erfgoed goed zichtbaar maken, dus die historie. Substantieel minder parkeren. Dat heeft u eigenlijk in de binnenstadsvisie ook gevraagd. Hè? Minder parkeren, meer ruimte voor verblijfsfuncties. En u heeft dat ook in de motie of het amendement neergelegd. Gebruik het hoogteverschil en het bovenplein blijft verwarmd. Maar er zijn ook een aantal variabelen. Bijvoorbeeld de posities van de ijsfontein. Op dit moment kijken we vooral naar posities daar in het midden van het plein. Maar er is ook wel gekeken naar de positie van de bovenop de Bonifatius put of bron. De posities van de zonnesculptuur, is dat op het bovenplein of moeten we dat integreren in de buurt van de meest zonnige plek die juist daar aan de noordzijde ligt. We gaan uit van de huidige gevels. We gaan niet voorstellen om het stedenbekundige, om heel veel nieuwe gebouwen rond de markt neer te zetten. We denken dat daar de kwaliteit niet vandaan moet komen, maar veel meer vanuit de inrichting en het gebruik. En de Abdijkerk, zegt de klankbordgroep, moet wel zichtbaar zijn, maar niet zo dat je er over struikelt, dat het een gebouw is. Genuanceerd opgenomen in het ontwerp, overdag, 's avonds, in de manier waarop materialen, waarop ontmoetingsplekken ook zijn gelegen in het plein. Een geleidelijke overgang van verhard op het huidige bovenplein naar groen naar achteren. En dan waar die overgang precies is, daar gaat de klankbordgroep nog verder naar kijken en wij ook. En bomen in een opgetilde terp. Dus eigenlijk verdwijnt straks de trap
naar beneden, maar wordt het bovenplein langzaam, of eigenlijk doorgezet en gaat het tot voor Veugelen. Dan gaat het langzaam naar beneden en dan is er een klein randje wat hier te zien is. Daar, laten we zeggen dat dit Veugelen is dat daar een randje waarop je kan zitten, bij wijze van spreken. En daardoor ontstaat net iets meer hoogte, waardoor we ook tot ver achter in het plein, achter op het plein, bomen kunnen plaatsen. Zonder de archeologie aan te tasten. Er zijn nog 2 belangrijke onderwerpen die we komende klankbordgroep aan de orde hebben, waar we echt nog even heel diep op ingaan. Namelijk, welke evenementen kunnen met deze ingrediënten van die ik u net heb laten zien en waar we nu een ontwerp van op maken zijn, een soort eerste schets van het voorkeursalternatief. Welke evenementen kunnen dan op de markt blijven? Of hoe kunnen, want eigenlijk in principe kunnen alle evenementen op de markt blijven, maar ze zullen er niet allemaal voor 100% een plek kunnen vinden. Dus hoe gebeurt dat dan? En de tweede vraag is, hoeveel parkeren is mogelijk wanneer dit de ambitie is van de markt? En dan wel, als we zoveel willen parkeren, blijft er nog een goede inrichting van de markt over. Hè? Die 2 vragen spelen dan heel erg. Daar moeten we met de klankbordgroep ook met maquettes en tekeningen induiken. Dat gaan we ook doen. Dat doen we over 2 weken. Kort geleden is, zoals u weet, het Open Atelier geopend. En ook is kort geleden een Facebookpagina, Markt met Fontein, geopend. U bent van harte uitgenodigd om vriend te worden van de Facebookpagina en daarop kunt u stappen volgen. U kunt ook met alle plezier in het Open Atelier iedere woensdag en vrijdagmiddag langskomen als raadslid, als lid van de Minskip in de ruimste zin van het woord. Dat bent u zelf namelijk ook. Maar ik wil u ook van harte uitnodigen namens het ontwerpteam om een keer als raad of als groep uit de raad, als u dat zo zou willen, commissie misschien, daar langs te komen voor een meer inhoudelijke toelichting als u dat zou wensen. We zijn graag bereid om die te geven. Dit was mijn korte presentatie. Bedankt. Dank u wel. En Zuidema. Rechts naast mij zit nog de heer Inse Heidsma. Ook betrokken vanuit het project, gedetacheerd vanuit de gemeente Leeuwarden. Ook welkom. Het is een presentatie. Het is geen discussiepunt vanavond. Maar ik kijk even rond of er hele prangende vragen, want de heren zijn er nu, hele prangende vragen zijn of opmerkingen. 1 ronde en dan ronden we dit punt af. De heer Van der Aar. Dank u, voorzitter. Nou, bedankt voor de presentatie. De uitgangspunten zien er goed uit. En we zijn natuurlijk ook erg benieuwd naar de uitkomst. Waar ik even op in wil zoomen, dat zal u niet verbazen, is het parkeren. Maar u geeft, nee, want de heer Zuidema haalt aan uit de visie dat er minder parkeren, of dat we in ieder geval wat parkeerruimte zouden moeten inleveren op de markt. Is er al enig zicht op hoeveel dat dan wordt in verhouding tot nu? Want in de visie staat namelijk ook dat we de parkeerruimte moeten compenseren in de binnenstad. En wordt daar ook binnen de groep over nagedacht? Dank u wel. Heer Zuidema. Ja, ik wacht even tot u de bril op hebt. Ik kan heel precies zijn en ik kan heel vaag. Laat ik proberen zo precies mogelijk te zijn. Ja, dat wilt u het liefst. We hebben het er nog over 2 weken met de klankbordgroep over. Dus wat dat betreft is er nog veel slagen om de arm te houden. Maar in de voorbereiding van uw besluit als raad is er en ook het voorstel van het college wat daaraan vooraf ging, heb ik met een aantal medewerkers van de gemeente gesproken met ongeveer 50 mensen. Daaruit kwam duidelijk de wens om het parkeren echt zwaar te verminderen. Er kwam ook duidelijk de wens van een aantal winkeliers en leden van de ondernemersvereniging om toch een best deel van het parkeren te behouden. Dat is een spanningsveld. Dat is aan de hand.
Nu heeft u een heel duidelijk amendement neergelegd en een opdracht om de ruimtelijke kwaliteit en de inrichting van de markt leidend te laten zijn boven de functionaliteit. Dat volgt eigenlijk wel 1 op 1 de uitkomst van die gesprekken. En daar was ik ook blij mee. Want in dat advies wat ik toen aan het college heb uitgebracht heb ik gezegd, substantieel minder parkeren zorgt er echt voor dat er ruimte ontstaat op de markt om dat plein de maat te geven die het verdient en een ijsfontein en de groen en de beleving van de historie een plek te geven. En toen heb ik genoemd de percentages 50 tot 75%. Dat is de bandbreedte waarin wij 50 tot 75% minder parkeren. Dat is de bandbreedte waarin wij op dit moment zoeken. Heel precies antwoord. U had nog 1 vraag? Nou, ik had er nog een aanvullende vraag bij, van of die, want dat is allemaal mooi dat u dat, laat ik erbij zeggen, het is bij meerderheidsbesluit, niet een unanimiteit, dus laat ik dat even vooropstellen. Ook in het stuk staat, of in de visie staat, dat het elders moet worden gecompenseerd. Ja. Is dat ook onderdeel van, of zegt u van nou, zoek dat later maar uit? Nee, ik maak me er zeer hard voor dat eigenlijk tegelijkertijd met het opleveren van het voorlopig ontwerp er een notitie ligt die aan de raad ook aangeeft op welke manier dat kan. Want ik maak me er hard voor. Tegelijkertijd ben ik niet degene die is aangewezen om dat te doen. Mevrouw Klinkenberg, nog een vraag. Dank u wel. Nou, bedankt voor de presentatie. Het is voor mij een soort schets, hoor. Het moet nog groeien, maar ik wil het dus inderdaad over het groen hebben, over dat groeien. Als je groen invult, kiest u dan voor dat het ook 's winters groen is? Want het is natuurlijk nu zo'n ongezellige plek en als je dat groen wilt maken, dan zou je toch voor iets moeten kiezen wat eigenlijk het hele jaar groen is. Of misschien bestaat dat niet, maar dat het dennen zijn. Of we hebben natuurlijk het plan ook van de kunstenares gezien met andere bomen. Maar hebt u daar dan een idee over? Want ik denk dat dat wel heel belangrijk is. Als je het groen maakt, dat het echt groen is. Blijvend groen heet dat, hè? Winterhard. Ja. Is het maar. Ja. Ik vind het een hele goede vraag, dank u wel. Ik vind ook dat het nog veel verder en veel sneller moet groeien, maar ja, aan gras trekken. Soms hebben dingen tijd nodig. De klankbordgroep heeft heel duidelijk gezegd, we zouden eigenlijk veel groen op het plein willen, maar de verhouding met verhard moet wel goed zijn. Dat heeft ook functionele redenen. Dat begrijpen we. Tegelijkertijd hebben wij gezegd, ja, maar groen is zowel gras, plantenbakken als bomen. We denken op dit moment niet aan groen blijvende bomen. We denken aan bomen die mooi kleuren in de lente, mooi groen zijn in de zomer en kleuren, zoals de kunstenares dat ook heeft bedoeld, naar het rood of naar geel-oranje toe, liefst naar het rood, in de herfst. Dat vinden we al hartstikke mooi. En die een mooi winterbeeld ook laten zien, zoals die eerste dia zo net ook liet zien. Dat waren linden, overigens. Daar denken we aan, gras daarbij. Dat is waar op dit moment de gedachten naar uitgaan. Ik hou uw opmerking in gedachten. Ian Summer in Dokkum. De heer Verweda en dan nog even de heer De Vries. Ja, dank u wel, voorzitter. Aansluitend bij wat mevrouw Klinkenberg heeft gevraagd, de verhouding tussen de fontein en dit prachtige plan. Hoe moet ik dit zien? Want niks ligt vast, maar ik ga ervan uit, en u moet het maar bevestigen of ontkennen, dat er ook een intensieve verhouding is, een intensieve communicatie ook met de kunstenares. Is dat zo? Ja, dat is zo. Dank u wel voor de vraag. Ik had daar misschien wat meer op moeten ingaan. Het ontwerpteam bestaat uit Birte Leemeijer, de kunstenares. Hanneke Keijne, die specialist is op het gebied van herinrichting of inrichting van openbare ruimte. Onder andere Zeilandplein heeft gedaan voor het Fries Museum. En mezelf en Allard Wiersma en Bokkejan Boersma van de gemeente. Dus dat zijn 5 mensen die alle een eigen inbreng hebben daarin.
Daarin werken we met Beerte Leemeijer, de kunstenares, heel nauw samen om ervoor te zorgen dat de fontein, de bomen en de zonnepanelen goed worden, een goede plek krijgen in de totale inrichting van het plein. Want dat was wat ook uit de Minskips consultatie begin van dit jaar volgde. Ik kan dus alleen maar bevestigend antwoorden. Ja, dus. De heer De Vries van Dongeradeel Sociaal. Ja, dank u wel, voorzitter. Een vraag over Minskip. U noemde dat een aantal keren. Volgens mij is het een vrij kleine groep mensen die nu met u deze plannen maakt en ook verder uitwerkt. Onze vraag is: in hoeverre wordt straks de rest van de Minskip hierbij betrokken? En in hoeverre hebben zij nog inspraak over het al wel dan niet doorgaan en op deze manier doorgaan van de plannen? Ja, al die gesprekken in de klankbordgroep, Minskipscommissie, geven ons in ieder geval veel signalen dat we eigenlijk via deze 20 mensen met een veel grotere groep aan het spreken zijn. De wijkraad is bijvoorbeeld maar met 2 mensen vertegenwoordigd daar. Terwijl wat we daar vertellen in de wijkraad en waarschijnlijk daarbuiten via die 2 mensen wordt gedeeld. En ik denk en ik merk dat dat veel meer zo is. Juist om de reden die u vraagt en de vraag die u stelt, is het open atelier ingesteld. Er zijn in de eerste weken, 2 weken, nu al tientallen mensen binnengelopen en hebben hun mening gegeven. Daar staan de maquettes, die kan iedereen zien. Iedereen kan zijn mening geven. En een aantal voor ons belangrijke punten worden ook genoteerd. Zo moet ik het zeggen. Daarna, aan het eind van het ontwerpproces, zullen we dit in een grote presentatie in de kerk weer presenteren. En dat is ook een moment om dan ook veel reacties op te halen. Ja, de heer De Vries. Ja, nog even een reactie, want u spreekt over een gevoel dat u met een veel grotere groep spreekt. En wij hebben het gevoel dat wij ook met een hele grote groep mensen spreken die juist ook andere geluiden laten horen. Dus ik zou het niet bij gevoel laten. Ik zou ook zorgen dat ik echt informatie krijg om te kijken of dit wel het breed gedragen plan is voor de markt in Dokkum. Dank u wel. Goed, daar zit ook een politieke kant aan. Daar is ook misschien de wethouders ook wat eerder aan zet. Maar er is wel een besluit genomen hier in de raad om tot iets te komen. En dat gebeurt nu en daarna gaan we het proces ook weer vervolgen. De heer Visser, u wilde nog even iets weten of opmerken. Ga uw gang. Ja, dank u wel, voorzitter. Bedankt voor de heldere presentatie. En wij als ABD willen graag gebruik maken van de uitnodiging die u dient om een keer deel te komen. Om mij te zien en hoe het al hier. Goed zo, dat was ook de vraag en mooi dat u dat ook gaat doen. Zullen we het voor vanavond hierbij houden, want dit wordt ongetwijfeld nog vaak vervolgd. Dank voor de presentatie. En dan gaan wij verder met de agenda. Zoals ik had aangekondigd, we gaan eerst even de moties behandelen over verkeerssituatie Vennewaay, Hantemhoek. Dan ga ik eerst even naar de motie zoals die is ingediend door Dongeradeel Sociaal, maar ook nog mede ingediend door Partij van de Arbeid. Mevrouw Slijver, aan u het woord. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik wil nog even, om te beginnen, even melden dat er van de jongens op de Fjouwerhoek in Hantem een ouder jongen is, net op dit onderwerp, maar die al heel lang plant, dus vandaar dat er wel één ouder is die namens de squal hier aanwezig is, die hier graag meer mensen bij wezen willen, maar dat kon dus net. Dat om te beginnen even. Dan nou graag naar de Vennewaai in Hantemhuizen. Waar een wil is een weg. En er is een wei in Hantemhuizen, de Vennewaai. 13 oktober ben bewoners hier west om te vertellen hoe de onveilige situatie op de Vennewaai. Jonken auto's, maakt het ook vrachtverkeer, landbouwverkeer, fietsen ouders met haar jonge baan en rennen meesten de lons om hun hoen uit te letten. Al dat verkeer jonken elkaar zwagend gewoon voor onveilige situaties. Ook deze week waren er nog 2 incidenten. Van de morgen zit er een auto bij een bus op.
op het moment dat de squallen uitgingen, weer er een orde die krijgt wat letter weer. En die kwam in botsing met een bus. Het jouwt gewoon een soort onrust. Jaren van de week weer er een famke wat oorzoek stekken. Een oorauto hier het net goed schoen en dat ging maar krijgt goed, maar het hier heel oors gaan kennen. Daarom willen wij ook oproepen om nou echt wat te doen en het liefst op korte termijn. Het is nou haast eind oktober en de onren in december is gespannen vaak heel druk. We snappen dat er een partij komen moet, maar de kans is groot dat het aan zijn samen januari is voordat het eerste gesprek er is. Daarom zullen wij oproepen om nou op korte termijn de 60 kilometer zone te verorgen in een 30 kilometer zone. En die zone iets uit te breiden, liek als de heer Brederau 13 oktober hier voorgesteld had. Wij zullen ook graag willen dat er op korte termijn maatregelen genomen worden om de 30 kilometer zone zelfs handhavend te mijnen, zodat het verkeer gedwongen wordt om een snelheid aan te passen. En de jongens zullen wij heel graag willen dat er in die een gesprek komt tussen met de bewoners en de scholen en de gemeente om te zien hoe ze de verkeerssituatie verder verbeteren kunnen. Dat wie onze motie. Dank u wel, mevrouw Klinkenberg. U wilt er nog iets aan toevoegen? Ja, ik wil er heel graag wat aan toevoegen en ik zal het kort houden. De fractie van de Partij van de Arbeid is mede-indiener van deze motie. Een motie die naar onze mening recht doet aan de ongerustheid die de heer Brederau namens alle betrokkenen heeft uitgesproken. College, neem alsjeblieft uw verantwoordelijkheid. Tref de voorgestelde maatregelen van deze motie om de veiligheid voor deze gevaarlijke situaties te bevorderen. Nou, ik heb ook nog bloembakken genoemd de vorige keer en toen denk ik dat de wethouder het niet goed begreep dat ik het over 1 bloembak had. Nee, diverse bloembakken met een afstand waar wel een trekker en een vrachtwagen tussendoor kunnen. Dat remt echt af, daar ga je niet harder rijden. Dus dat wil ik nog wel eventjes goed aanvullen, dat het niet om 1 bloembak gaat, maar dat waar een wil is, is een weg inderdaad. Nou, daar wil ik het maar bij laten. Dank u wel. Ik stel voor dat we gelijk ook die andere motie, want het gaat over hetzelfde punt, ook in de bespreking inbrengen. En dan is het woord aan de heer Mijnsma van de FNP. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, in mijn enthousiasme roep ik 14 dagen geleden echt dat met ogenblikkelijk 30 kilometer boorden komen. Maar ik ben er nou, als ik naar Dokkum ga, ga ik niet meer over de Lauwerzeewaai, maar dan ga ik over Nijtziek naar Wier en dan ga ik eventjes over de Vennewaai richting Hartemerhoek en dan links zo. Ga ik nog 3 keer dienen. Wat de omwonenden wil, dat is werd nou wat 60 kilometer boord stiert om daar een 30 kilometer boorddeel te zetten. En dan ik heb mijn daaiteller heb ik op 0 zetten en als je dan 30 meter voor het boord hem op 0 zetten en dan ben je bij de squallen, dan staat er op 400 meter. Dus in wezen is dat gewoon boetengebied. We maken het probleem echt net groter maken dat het is in het voortraject. Het probleem is, want ik wie er van de maand afvallen, want ik moest even naar de dag denken, nou, ik rijd er een kwartier vertolken. Doe wie er vlak voor de squallen, daar wie een grote chaos. Dus het probleem ligt denk ik net op de eerste 400 meter, het probleem ligt voor de squallen. En daarom pleiten wij in onze motie om echt te zien naar de situatie in Boavert. Wat doe ik dan het dak? Moest ik denk ik rijden en we rechts aan naar Raad en links aan naar Boavert. Daar is de squal heeft daar een duidelijke rode markering. Er staat hele grote letter schoolzone en er staat een groot waarschuwingsbord van school, maar een erop teken. En er staan helemaal geen snelheidsbeperkende boordenveerders bij. Dus ik vraag me, ja, hoe kan het dan daar wel goed gaan dat het jessa mis gaat? Het gaat jessa mis omdat deze squallen in het boetengebied zit van 4 dorpen. En als het maand lang donker is en het regent, ja, dan komen er een hele grote auto's. En van de morgen weer toevallig een bus die daar eruit liet. En er weer een heel nauw gatje en inderdaad een auto wordt er tussen trot. Dus ik denk dat het probleem net ligt op die eerste 400 meter, maar puur op het kruispunt. Daar maakt denk ik wat baren. En daarom vraag je we om echt te zien naar de situatie in Boavert en om de situatie veiliger te maken. En om daar misschien heel waar die 60 kilometer in Hartemerhoek daar een smiley deel te zetten, dat mensen kijken nog hoe dat ze rijden. Want het probleem is dan of het hut rijden alleen van de oostkant, van de oorkant net. Want dan maakt je allemaal bocht. Dus ik denk dat de motie zat wij die deel aan had, dat die al een heel stuk
van die chaos die er dus van de morgen wie en vaker voorkomen zal oplossen kan. Nou, zei eerst maar voorzitter. Oké. De heer Hiemstra. Dank u wel, voorzitter. CDA die zet deze motie maar in. En het is dat de heer Meijsma zei, het is in het Wortengebied. En ik ben in herinnering dat de wethouders hadden, maar dan heb ik zijn geld bij doen. Nou, Smiley, heb ik begrepen, kost het net al te vallen. Het oor, dat zal wat meer kosten. En de drukte bij de squallen, ik kan me dat wel voorstellen dat die ben uit en hier rennen, maar laatst neemt er naar weer en daar hebben we het nou klagen hoe het FEMA erbij is, dat is de reden wordt. Dus hoe meer druk dat er op het dik is, hoe voorzichtiger dat de mensen worden. En dat is voor een deel zelfregulerend. En het is Wortengebied, maar dat er een squalenzone van Makkenburg kan. En dat je in Canada ook hebt, bij squalenzone, de squalenzone 20 kilometer, moet je er doorheen en ga je mijn keuring aan een broek bij de sigaar. Nou, en dat is het enige wat wij elke keer ons afhoren. Dank u wel, de heer Verwerda. Mag ik even op, als u denkt dat de heer Meijsma het allemaal verder prima verwoord heeft namens alle indieners, dan zou ik voorstellen om het daarbij te laten. Maar als u echt iets toe wil voegen, dan is dat uiteraard uw goed recht. De heer Verwerda. Dank u wel, voorzitter. Ja, je bent 12 moties en dan is altijd de vraag van wat is in uw optiek de beste oplossing. Wij vinden het van groot belang dat er draagvlak is bij de jingen die dat omgeeft, met bij de squallen en de orden, want veiligheid voor alles. Hè. Het yield maar net leiden wezen, de veiligheid maar voor alles wezen. En daarom vinden wij ook het terugte dat er oerlis bij de squallen en orders plak vindt om de situatie veilig te maken. En werd het al hier zal, dat wacht ze weer aan. Maar er moet wel draagvlak wezen. En dat zal ook bij de oordemoors het geval wezen, maar dan hebben we weer het probleem van het boetengebied. Smiley vinden wij een hele gadelijke oplossing. Het hebben Halm hij dat ook. Het werkt prima. Je denkt, ja, ik moet me er aan houden. Green is mooier dan reed. Dus al met al, jouw de varkoor kan aan de moors die we mij stiepen hebben. En dat is de motie van FNP, ABD, CDA en ChristenUnie. Dank u wel. Dank u wel. Kan ik naar de heer Van der Aar? Nou, voorzitter, u had natuurlijk wel gezien dat de VVD niet op geen enkele van deze twee moties staat. Dus dan geeft mij misschien ook wat het recht om er nog wat van te zeggen. Voorzitter, laat ik vooropstellen dat ik de manier waarop de moties zijn binnengekomen, voor mij was eerst de motie van Doorndeel Sociaal en later, nou nog een week later kwam die andere motie volgens mij binnen. Ik vraag me af hoe dat dan gaat, want dan denk ik overleg even met elkaar en maak daar gewoon één compleet verhaal van. Zo zou ik dat oplossen. Dat is eigenlijk even een vraag, dat is even een opmerking. En ik merk ook dat de Raad enorm verkeersdeskundig aan het worden is. Misschien kan ik daar kort alvast even op antwoorden. U even uw gang, mevrouw Stuyven. Er is overleg geweest, alleen de motie van ons gaat net iets verder als de FNP. En dat is de reden. Nou, dat had ik ook opgemerkt, mevrouw Stuyven. Maar goed, ik heb van die discussie niks meegekregen. Maar goed, dat zal misschien ook wel aan mij liggen. Ja, waar was ik gebleven, voorzitter? Oh ja, dat de Raad zich verkeersdeskundige begint te voelen. Hè? We zeggen van, nou goed, 60 en 30 en dat weten we wel hoe dat allemaal werkt. En ja, dat laat ik toch liever aan de experts over. Laat ik vooropstellen dat de VVD natuurlijk ook bezorgd is over de veiligheid bij de scholen en dat het natuurlijk allemaal veilig moet zijn. Dus laat ik dat ook even benadrukken. In beantwoording in de commissie vond de VVD ook de houding van de wethouder wat te mieren. En dat heeft meer mee te maken van, ja goed, het zijn de regels en het is buiten de bebouwde kom. Nou, dat dwingt eigenlijk de Raad om deze moties in te dienen. De VVD had liever gezien dat de wethouder zei, nou luister, ik ga het onderzoek, ga met die mensen praten, kijken wat er wel mogelijk is. En vooral niet roepen wat er niet mogelijk is, want dat weten we onderhand ook wel. Nou goed, en dan komen deze moties. De VVD vindt ze allebei heel sympathiek. En ook wel misschien helpt het wel. Het is natuurlijk zo dat de nood hoog is. De heer Bredero heeft het duidelijk uitgelegd hoe het zit. Het was voor iedereen kraakhelder.
Alleen de VVD wacht liever het antwoord van de wethouder even af, want op basis van deze informatie, wat is wel en wat is niet mogelijk. Als ik even kijk naar de wat uitgeklede motie van FNP, ChristenUnie, ABD en CDA over zo'n smiley, dan denk ik, ja, dat is ook al van bewezen, dat weet ik dan wel weer, dat een maar kort effect heeft en daarna dan rijdt iedereen er toch hard aan voorbij en kijken hoe hoog ze op het bord kunnen scoren. Dus ja, wat dat betreft, ja, ik spreek niet uit ervaring hoor. Goed. Ik zou maar gaan afronden als het ja, goed is goed was. voorzitter. Ja, ik maak er een beetje een... sorry, mijn excuus. Ik rond af. Wacht even de antwoord van de wethouder. Dank u wel. Nee, mevrouw Klinkenberg, ik ga nu eerst even... U heeft net uw eigen motie toegelicht. Ja, maar ik zou heel graag naar de wethouder willen. En misschien kunt u dan in tweede instantie nog even reageren, want dan kunnen we misschien ook toe naar een afronding van dat. Ik zou heel graag willen vertellen waarom wij deze motie niet steunen van het FNP, voorzitter. Nou. Naar aanleiding van de commissievergadering. Nou, de gemeenteraad heeft een volksvertegenwoordigende taak. En deze motie gaat de Partij van de Arbeid dus niet steunen, vooral daarom. Deze motie doet geen recht aan de inspraak en de ongerustheid van de betrokkenen. Deze motie is een lachertje, een smiley. Het kan niet toepasselijker. De Partij van de Arbeidsfractie vindt ook dat deze verkeerssituaties totaal andere maatregelen getroffen moeten worden. En eigenlijk een minachting naar de mensen die zich hier zoveel zorgen over maken. Een smiley, ik ben het helemaal met meneer Van der Aar eens, nodigt uit om te kijken hoe hard je rijdt. Maar we hebben allemaal een kilometer tellen. Dus ik vind het echt overdreven een lachertje. Dank u wel. Goed, dat gezegd zijn, dan ga ik nu naar de wethouder. Wethouder De Graaf. Ja, dank u wel, voorzitter. De situatie op de Vennewaai. Eigenlijk ben ik daar al een paar keer mee in Peteer West, meneer Van der Aar, met de belanghebbenden. Dus dat Peteer had wel West. En Josijn, de houding is wat te midden daarin. Het is wel zo dat ik mij dus houden maat aan het gemeentelijk verkeers- en vervoersplan, wat dus te refereert als kaderstellend steld is. En daarin is ik steld dat de ontsluitingswegen een 80 en een 50 kilometer regime kennen en de erftoegangswegen een 60 en een 20 kilometer. 60 en 80 op de boetenwegen en 50 en 30 in de bebouwde kom. Dus dat is ook het kader wat er hier met mij had en binnen waar dat ik dus ook werkje maak. We hebben daar ook een uitvoeringsplan hebben daarbij dienen. Een maatregelenplan zullen we dat nemen. Maar op dat staat wie de financiën er net om die maatregelen te nemen. En heb ik al praat, maar op het moment dat de dieken om vernijing te binnen of om naar asfalt of naar klinkers en dergelijke, dan gaan we ook in Peteer maar de buurt om te zien van nou wat speelt hier en kunnen we dan ook maatregelen nemen. Dat is hier net onderhouden, want we hebben hier al een 60 kilometer zone inrichten. Hij is helemaal inricht als een 60 kilometer zone. Dus dat is mijn kader waarin had ik dus werkje maak. Daarom heb ik de vorige keer gezegd, als je in mijn plannen komt, ja, dan zal er toch een financieel plaatsje bij maken. Anders ken ik niks. Dus wat dat betreft, en we hebben ook onjoen van samen de boeren 30 kilometer de deel zetten, dat helpt net. Want je kunt het net handhaven. Je kunt de boeren de best deel zetten, maar het zal net leren daar. En we gaan even nog weer nagaan naar wat is de gemiddelde snelheid. Er zijn verschillende tellingen geweest. Van 2009 heb ik ze op papier. En dan is de gemiddelde snelheid 58, 59 of 61 kilometer. Dus wat dat betreft, binnen er uitzitters, die zijn er altijd. En die zullen er echt wezen maar 30 kilometer. Het plaatsen van blombakken, en dat heb ik de vorige keer extra mevrouw Klinkenberg, dat houdt in dat je massa gaat maken. Dat je dus op elkaar wachtje maakt. En daarvoor is het verkeersintensiteit te min. Maar wat er wel onderhouden is, en dat is ook een paar keer zijn, dat is op de hoeken. Bij de fjouwerhoeken, bij de squallen. Daar zijn gevaarlijke situaties. En dat is wel iets, en ik maak fjouwerhoeken maar te complimenteren, want het is een squalle die het altijd heel bot maar verkeersveiligers dwaande is.
Per die vriend had ik vregen, maaien wij het stukje green wat de luid broeken voor extra parkeerruimte. Nou, dat hebben ze zelf online. Wij hebben de taststemming doen, hebben we verder niks meer van jet, maar dat hebben ze zelf online. Dus ze ben heel bot bezig. Ik zou er ben op dit moment ook weer fietsen, maar hun gele hesjes. En daar ben ik verschrikkelijk blij van. Want ik denk van ja, dat is nou juist, werd we dus naar Schiematten, want die ben komen oerlewaaien. Dus wat dat betreft, om het direktst maatregelen te nemen, dan zoals een smiley, en je kan er een beetje lachen goed van, maar die smiley werkt het wel. En daar hebben wij dus ook ervaring mee. We hebben een heel soort oorvragen voor die smiley. En we hebben ook correct weer een naaien besteld, want we kunnen de oorvragen net doen. Hij werkt het wel even, dat is ik zo. Hij zal net continu, maar het is wel een maatregel die we nou op dit moment nemen kunnen. Dus ik zou voorstellen willen dat de motie van de vier partijen, dan ben ik hem even kwijt. Algemeen Belangrijk Onderdeel CDA, ChristenUnie en van de FNP, dat wij die kunnen wij dus op een kwarte termijn kunnen wij die uitvieren. En die ik voorstellen willen, omdat het, want ik ben er Jood weer even langs reden. Dat had Jood er ook west, dacht ik, meneer Meijs, maar wat Jood er ook west binnen. Dus wij krikken de massa even op. Maar, en toen zeg ik het kastje van VVN weer hingen. VVN is ik dwaande op squallen, maar squallen. Dus ik ben heel graag ree om daar in mij te draaien. Dus wat dat betreft zou ik voorstellen willen dat het college die motie oorneemt. En ja, dan die andere motie net, omdat die te vier gaat. En dan kunnen we altijd na de plannen, ik zeg even niet doen, de deel Sociaal en Partij van Namen, kunnen we altijd zien van, moeten er dan nog maatregelen namen willen. Oké. Ik ga naar mevrouw Slijver. Ja, dank u wel, voorzitter. Wethouder, wij zouden heel graag willen dat er net alleen een kwarte termijn oplossing komt, maar ook een lange termijn oplossing. Dus dat er inderdaad op kwarte termijn wel ook een gesprek plaatsvindt met de bewoners en de squallen om te zien naar een lange termijn oplossing. Mevrouw Klinkenberg, u wilt ook het... Nou ja, ik zit net aan Morra te denken en dat klopt ook hoor. Ik heb het even met mijn buurman erover gehad. Daar hebben wij 30 kilometer zone, maar het is bebouwde kom. Alleen snap ik niet waarom, als het geen bebouwde kom is, dat er dan niet op een stuk ook een 30 kilometer bord gezet kan worden. Dat mensen dat gewoon even op dat stuk waar het nou net gevaarlijk is, toch gaan doen en moeten gaan doen. U zegt handhaven, maar het remt toch altijd af. En als ik het dorp, als ik die mensen was, die betrokkenen, zet ik er gewoon zelf een bord neer. Net zoals bij die van de Thune-stritten destijds. Misschien helpt dat, maar ik vind het argument van het is het boetegebied niet doorslaggevend om toch afremmende maatregelen te nemen. En ik hoop, ik sluit me aan bij wat Dongendeel Sociaal zegt, dat het op de lange termijn geregeld wordt. Dank u wel. Dank u wel, de heer Van der Aar. Dank u, voorzitter. Nou, de wethouder doet het wederom en praat in onmogelijkheden en in het strakke harnas waarin ze zit vanwege het verkeersplan. Dat is me allemaal helder en duidelijk. We hebben dat verkeersplan vastgesteld, natuurlijk eigenlijk op voordracht van het college. Dus misschien hebben we daar wel ergens een klein fout of iets over het hoofd gezien. Ik zou, u eindigde wel goed trouwens door te zeggen van nou goed, we voeren dit uit en we gaan in gesprek. Wat natuurlijk belangrijk is, is dat het natuurlijk veilig wordt. En voor de VVD maakt het niet uit hoe u dat doet, maar als het er maar van komt. En als dat betekent dat we het verkeersplan moeten gaan aanpassen of dat we iets anders moeten gaan doen, want dan moeten we die ruimte gaan creëren. Want die ruimte hebben we ook gecreëerd in het bestemmingsplan en daar weet de wethouder van de ploeg altijd heel goed mee om te gaan. Dus misschien moeten we daar ook nog wat meer ruimte in creëren om dat wel mogelijk te maken. Dus ik wil graag van u weten, wat zijn nu wel de mogelijkheden om het te doen? U neemt deze motie over. Of in ieder geval de ene motie, die andere vindt u te ver gaan. Maar kunt u daar een toezegging doen dat u dat in ieder geval zal onderzoeken of dat mogelijk is? Dat u daar ook zo snel mogelijk op terugkomt. Als u die toezegging kunt doen, dan zou wat mij betreft die motie van de Sociale Partij van de Arbeid zou u even kunnen aanhouden. Nou, zouden zij die kunnen aanhouden. Maar op die manier denk ik dat we er wel uitkomen. Dank u wel. Dank u wel, de heer Meijnsma. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, wat ik nog steeds wil, je moet denk ik een beetje in perspectief zien. Maar dat je nou, want mevrouw Klinkenberg begint om morgen, dan begin ik even om Nesden met alle dagen een 20, 24 ben. En dan neig ik daar fietsen. Maar daar is hier een bierskwal, die maar door een 80 kilometer dik. Daar staan geen boeren van 30 of 60 kilometer. Verleden jaar had de naam daar een toeropbouwing in, er alle worden 10 vrachtauto's van naar de naam. En het zien we waarom.
je houdt je hart vast, maar er is nooit wat gebeurd en er zijn geen verkeersremmende of verkeersbeperkende maatregelen. Dus daar moet je denk ik op een hele protoplak een 3 kilometer boerendel zetten. Voorzitter, mag ik daar even op ingaan? Ik bedoelde met Morda dat iedereen zich eraan houdt. Dat bedoel ik. Goed. Dan ga ik nog even naar de heer Visser van Algemeen Belang Dongeradeel. Dank u wel, voorzitter. Ja, we hadden de eerste termijn even zitten, want wij willen eerst het antwoord van de wethouder afwachten. En wij kunnen dus vinden in de beantwoording van de wethouder wat betreft de motie van Dongeradeel Sociaal en de Partij van de Arbeid. En die zullen wij dan ook net steunen. Dank u wel. De heer Hiemstra. Dank u wel, voorzitter. Het had er echt droog best van de morgen. En als jullie daar langs reden, dan stond daar een pip van die popjes. Maar een handje, die stond aan beide kanten bij de squale. Dus die squale die doet er echt wel wat aan. En uw fractie vindt eigenlijk dat de wethouder zich constructief opzet. Dat zij importeert met de omjouwing en de mogelijkheden griept op het moment dat het er is. Dank u wel. Dank u wel. Ik kijk nog even, heeft de wethouder nog behoefte? Ik geloof niet dat er echt nieuwe vragen waren gesteld, maar ik geef u nog even het woord. Nou, ik wil nog één opmerking maken, want de heer Van der Aar die zei, die hield het draagvlak. En dat draagvlak hebben wij ook peild. En wij hebben dus ook bij het dwarsbelang hebben wij dus ook vragen van, wat vinden jullie ervan? En de draagvlak laat er net bij het dwarsbelang. Dus er moet wel een breed droegen draagvlak lezen, willen je dat dus veroordelen in 30 kilometer. En het is een boetengebied, dus er waren een heel stuk mensen en een heel stuk de broekers van die dik. Dus ja, het draagvlak moet wel ontoonbaar wijzen, want oorzaak krijgen we van de andere kant dus ook problemen. Maar ik ga in elk geval maar deze motie aan de slag en dan zullen wij maar de tijd hem ervan op te stellen. Mevrouw Slijver, u wilt nog? Ja. Allereerst over het draagvlak. Ik denk dat de uitkomsten van een draagvlak onderzoek heel anders binnen als je dat op Squalafrijen en bij de bewoners van de Vennewij in plaats van het breder loeken naar de dwarsbelangen. Wat de motie aangaat, kun je een termijn verbinden om jouw taslezing, dat er een gesprek komt. Dan zullen wij onze motie eerst aanhoren en dat aanwachten. De wethouder? Termijn voor het peteer. Ja, dat zul ik dat even inpassen maar in mijn agenda in elk geval. Maar of mijn ambtenaar zal dat eerst doen, dan even zonder mij, maar dat zal wel op korte termijn gebeuren. Goed, dat betekent dat de twee indieners van de ene motie nog voorlopig even aanhouden. De wethouder gaat aan de slag met het oppakken van de opdracht uit de andere motie. En daar horen wij vast weer het een en ander van. En ja, we kunnen de verschillen uitvergroten, maar volgens mij gaat het vooral ook om het aanpakken van een onveilige plek. In goed overleg met. En dat gaat gebeuren. Dan hoeven ze ook volgens mij niet meer in stemming te... Ja, die wordt overgenomen. Klopt. Oké, dan hebben we die twee moties behandeld. Maar dan ga ik even weer terug naar de gewone volgorde van de agenda. En dat betreft punt 13. Dat is de beschikbaarstelling van een krediet ten behoeve van de subsidietoekenning van een tweetal scootsinitiatieven te Dokkum. En daarover wil graag het woord voeren de heer Woudstra, de heer Venema, mevrouw Klinkenberg, de heer De Vries, de heer Visser, de heer Van der Aar en de heer Wilker. Ja, ja hoor. Ik zou niet durven. Ja, maar ik doe heel goed mijn best hoor. De heer Woudstra van het CDA heeft het woord. Dank u wel, voorzitter. De CDA-fractie vindt het een goede zaak dat de initiatiefnemers toch gelukt is aan de randvoorwaarden van de Raad te voldoen om een aanvullende financiering rond te krijgen. Van de benodigde investering van €64.500 heeft de initiatiefgroep 50% weten te dekken. Een compliment voor deze initiatiefgroep. Ook willen wij als CDA onze waardering uitspreken voor de initiatieven die zij steeds weer ontplooien om hiervan een succes te maken.
Bij vervreemding van het scootje zal het verstrekte investeringsbedrag weer terugvloeien in de gemeentekas. Ook mede daarom heeft de CDA-fractie in de commissievergadering vragen gesteld over de borgingen van planmatig onderhoud van de Noorderling. Wij vinden het heel belangrijk dat dit scootje waardevast blijft, dat het erf van het erfgoed goed blijft en dat we elk jaar een verslag krijgen. In de memo van het college die we na die commissievergadering kregen, wordt gesteld dat de gemeente jaarlijks door middel van een jaarverslag zal worden geïnformeerd over het onderhoud en de exploitatie van de Noorderling. Wij kunnen dan ook instemmen met deze achtergestelde lening, daarover direct nog eventjes iets anders, een eenmalige achtergestelde lening ten behoeve van de aanschaf van dit bijzonder stuk cultureel erfgoed voor Dokkum, met een authentiek karakter, mede ter verfraaiing van het Kleindiep. Wat betreft het andere scootje, Ster Dokkum, ook met dit subsidieverzoek kan de CDA-fractie mee instemmen. Nou staat er in het besluit dus voor beide gevallen subsidies, maar ik dacht dat de verstrekking van het geld voor de Noorderling meer een achtergestelde lening was. Maar misschien kan dat, als het zo is, dat het dan nog even veranderd kan worden in de tekst. Tot zover, voorzitter. Dank u wel. Dan ga ik naar de heer Venema van de ChristenUnie. Dank u wel, voorzitter. In een commissievergadering Mierskip en Middels van 6 oktober weer de ChristenUnie al positief stemt over het beschikbaar stellen van het krediet voor de subsidieerkenning van deze 2 scootjes. Het hier voor u een hammersteek wijzen mochten. Andere commissieleden tochten daarover over en hier nadere informatie nodig. Deze informatie is in een schreeuw van het college de datum 11 oktober uitbreid verstrekt, waarvoor u dank. Wat u betreft kan de Riet nou een positief besluit nemen met betrekking tot het Rietvoorstel. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Dan ga ik naar mevrouw Klinkenberg van de Partij van de Arbeid. Dank u wel, voorzitter. De Partij van de Arbeidsfractie heeft in de commissie aangegeven dat wij dit agendapunt graag als 2 verschillende voorstellen en besluiten hadden gezien. Het raadsvoorstel is inmiddels aangepast en er wordt nu de nadruk op subsidie gelegd. Terwijl er eerder, het CDA noemt het ook al, onderscheid tussen krediet en subsidie was in het voorstel. Portefeuillehouder meneer Braaksma haalde tijdens de commissievergadering de rol van wethouder en voormalig fractievoorzitter nogal wat door elkaar, maar dat zal zijn enthousiasme zijn. De uitspraak om vooral de hele haven vol te gaan leggen met authentieke schepen spreekt ons natuurlijk ook zeer aan, maar wie gaat het betalen? De wethouder? Als wij kijken naar het goed op alle fronten onderbouwde initiatiefvoorstel voor de Noorderling, dan zijn de vragen die wij hierover gesteld hadden heel goed beantwoord in het memo. Mooi dat de sponsoring binnen een korte tijd zo succesvol is geweest. Het CDA noemt dat ook al. Wij steunen dus van harte dit voorstel en wensen hun vooral veel succes. Wat de aanvraag van de subsidie voor de omgedoopte, snel even de naam veranderende en aangepaste scootjes Ster Dokkum, hebben wij grote moeite met de uitleg in de memo. De precedentschepping vergelijken met de bibliotheek en de voedselbank, waar er gelukkig maar 1 van is, slaat werkelijk nergens op. Iedere bezitter of stichting van een soortgelijke boot, schuit, kan bij honorering van deze subsidieaanvraag een aanvraag doen. En dat bedoelen we met een precedent scheppen. Dit voorstel steunen wij niet. En ik zal ook verder zeggen waarom. De wethouder en onze fractie, u bent altijd zo creatief en wil er graag een museumhaven van maken. Lichtplaats is al gratis, dat hebben we al besloten. Waarom nou niet een uitnodigende advertentie in de bladen van Varend Nederland? Kom naar Dokkum. De kortste klap om de haven vol te krijgen en geen subsidieverstrekking. En de andere motivering van onze fractie om deze aanvraag niet te honoreren is dat de reserve niet alleen aan scootjes wordt besteed. Misschien hebben de dorpen ook wel een leuk initiatief om recreatie en toerisme te ontwikkelen. En dan krijgen zij, omdat de reserve stevig geslonken is, 0 op het orkest. Wij steunen dus alleen de aanvraag van een Noorderling. Alleen is het een beetje moeilijk, omdat inderdaad in het voorstel de beide scootjes worden genoemd. Dus dan zal ik maar een stemverklaring afgeven straks. Dank u wel.
Dank u wel. De heer De Vries, Dongerendeel Sociaal. Ja, dank u wel, voorzitter. Het lijkt een beetje zo te wijzen dat er is een potje maar yield. Dat is nog oer. En dus kunnen we dat daar mooi verbroeken voor deze twee initiatieven. Nou, in uw fractie van Dongerendeel Sociaal hebben we het hier doorhouden. En wie er een soort betiezing over van ja, hoe gaan we hier nou mee om? En dan gaat het met name om die precedentwerking. En daar wordt ook op ingingen in de memo die wij kregen hebben. Wat ik speelt is dat jij er uit hetzelfde potje yield komen is voor de stichting Oerediek en ik voor het Wadden Belevingscentrum. Voor u is het dus onduidelijk waar nou dat potje correct voor bedoeld is. En nou is het aan zijn benaai leeg. Maar wij zijn eigenlijk van, is het zo wie het waai dat er zoiets van, goh, we gaan eerst een stichting die toeristische activiteiten doet te doen en dan weer een scootje en ik een wedstrijdscootje. Dat wie en bloot voor u is onduidelijk. Wat je dan ook hebben over, zeg maar, waar het mierskips yield, want hoe het potje dan echt dat stand komen is en het bestaat al een skofke. Dan moet je toch altijd over nadenken van ja, is dit mierskipsgeld dat we onder deze initiatieven besteden willen? Dan zeggen wij van ja, waar is het beleid? En daar hebben we het in de commissie ook over gehad. Toen zei het de heer Braaksma van ja, dat komt uit de nota recreatie en toerisme van een aantal jaren verlien. En toen hebben we hem er ook op wezen, dat doet wij dat even vlot, ik doe nazeggen, dat er alleen nog wat staat over de bruine vloot. En net over het zelfkeepje. Want zo zeggen wij het van een scootje of het zelf mooi stipje van een scootje, zodat het haast lijkt alsof we mooi dat scootje keepje. En dan hebben we daar haast nog meer begrip voor. Dat is even van nou de promotie van Dokkum, als het gaat om een wedstrijd. Want daar kun je ook niet zo bedenken. Maar ook in het promotiebeleid van de gemeente zullen wij net voor ten dagelijks van hey, wij doen die zaken wel. En wij willen het dak om op de kaart zetten en we willen dan vervolgens daarom dit scootje stiepje. Maar worden, voorzitter, waar wij en waar uw fractie heel bot mooi zit, is waar binnen de kaders, en ik al wordt dat wel voor een deel onrekken in de memo, wij missen de echte kaders van een duidelijk promotiebeleid van uw gemeente waarbinnen dat scootje dan passen kan. En we missen datzelfde bij het orenscootje als het gaat om ja, waarom met dit scootje wel en het oren net. En waarom juist dan dat cultuurhistorische er weer in komen moet. Want in de cultuurhistorie lijkt net een duidelijk plan van waarom we deze zaken wel doen. En dat had er ook nog te krijgen dat we bijvoorbeeld jij het wel over het monumentenbeleid en zulke zaken houden. Dat zou daar ook onder passen kunnen en daar hebben we ook geen geld voor beschikbaar gesteld. Wij missen dat te min en omdat wij dat missen, zullen wij hier net maar instemmen. Dank u wel. Dank u wel. De heer Visser, Algemeen Belang Dongerendeel. Dank u wel, voorzitter. In de commissievergadering van de Mierskippen middels van 6 oktober had het ABD ook al ongejoen dat ze voorstander binnen voor het behoud en in stand houden van uw erfgoed. En wij kunnen eigenlijk de initiatiefnemers complimenteren, dat zij die eigenlijk had voor wat zij bereikt had. Maar het beschikbaar stellen van deze hielden in vorm van achterstelde lening kunnen we een stuk maritiem erfgoed waarbinnen de gemeente grenzen krijgen. Dat dit scootje een onderzoekende werking had op andere historische schepen om in Dokkum kosteloos te overwinteren, motie van de ABD, blijkt wel uit het feit dat de eerste schepen er al wel lezen. En daarmee ook in de wintermaanden zorgt voor een levendige en onklaarde grachtenkade. Wat de uitstraling van de binnenstad van Dokkum als historisch maritieme stad alleen maar verrijkt en versterkt. Ook het scootje de stad Dokkum zal in deze periode er komen te lezen. Dit scootje had dit hier onder deze naam stad Dokkum meedien onder de zielwedstrijden van de IFKS. En daarmee Dokkum als watersportstad en Dongerendeel in het algemeen ook weer op de kaart zet. Helaas zijn de resultaten nog net optimaal, maar biedt wel een protoperspectief voor de toekomst. Het kan alleen maar beter worden. Wij kunnen dan ook instemmen met dit eenmalige verzoek om voor een financiële bijdrage. Door de verhelderende onvullende memo die we van het college ontvangen mochten, kunnen wij met het hele voorstel instemmen. Heer Visser, dan de heer Van der Aar, VVD. Dank u, voorzitter. Nou ja,
Zo praat je nooit over een scootje en zo praat je er over 2. Maar toch, voorzitter, moeten we dat beide voorstellen op zijn eigen manier beoordelen. Het college geeft mooi in één loopje 2 voorstellen weer, maar ik ben het met mevrouw Klinkenberg eens. We hadden het ook liever gesplitst gezien of we nou voor beide voor zijn of tegen of whatever. Wat betreft de Noorderling waren wij het niet zo eens met de antwoorden van de wethouder in de commissie. Maar het uitgebreide aanvullende memo heeft hem wat dat betreft gered. Deze beantwoording gaf ons stelde ons meer gerust. En we delen wel de mening, in tegenstelling wat de heer De Vries zei, dat het valt binnen de visie. Even aanvullend daarop, want beleid wordt natuurlijk uitgelegd zoals de schoenen past. Ja, dat zou ik misschien zelf ook doen. Ik bedoel, zodra je wat meer ruimte hebt in beleid, ja, dan pas je dat op en toe. Nou, dat is hier ook gebeurd, dus wat dat betreft dan heeft de VVD daar niet wat minder moeite mee. Wellicht moeten we, ook in de lijn wat ik eerder vanavond heb gezegd, misschien de kaders wat strakker stellen. Dan kunnen we gewoon, dan kunnen we daar ook op aanspreken. Mits onderhoud, en daar heb ik nog steeds over Noorderling, voorzitter, goed wordt uitgevoerd, ligt het in lijn de verwachting dat de investering kan worden teruggewonnen. Nou, misschien duurt dat wel heel erg lang, maar die gedachte, dat houdt een boekhouder op de been. Wat betreft toch de stad Dokkum, scootje. Nou, weer voor de VVD van een andere orde. Want hier wordt namelijk een eenmalig bedrag gevraagd voor huur van het schip, met als reden aangegeven ter promotie van de stad. Wethouder geeft aan van ja, dan komt hij ook mooi in de Grootdiep te liggen of aan de andere kant. Maar in ieder geval, ja, dat zou mooi zijn, maar dat hoeft niet per se, dat zal om die €5.000 niet overgaan. VVD vindt de argumentatie voor die eenmalige vergoeding wat te mager, omdat er in onze ogen er vele initiatieven zijn die de stad promoten en met minder geld, die minder geld kosten. En daarbij komt nog dat het college wellicht, maar dat is natuurlijk niet zeker, met een aanvullend voorstel komt voor een structurele bijdrage. En dan zeggen wij van ja, als je nu A zegt, dan moet je dan ook B zeggen. En dat gaat de VVD-fractie gewoon te vlug. Dus wat dat betreft, ja, misschien is het voorstel om het te splitsen of met een stemverklaring dat weer te geven. Maar wij zullen dus niet instemmen met het subsidiebedrag voor de scootje van Stad Dokkum en wel voor de subsidieverstrekking van de Noorderling. Tot zover, voorzitter. Dank u wel. Dank u wel. Dan ga ik naar de heer Bilke van de FNP. Dank u wel, voorzitter. De krediet- en subsidietaakkenning ten faveur van het scootje de Noorderling en het scootje de Jonge Blom sjuggen wij in het ram van het toeristische plan van Dokkum en de regio als een mooie aanvulling. Als oud-admiraal word ik emotioneel als in de toekomst de beide scootjes de toeristen meenemen naar Holwert aan Zee, oer het waardvarend. Dan lauwen ze ergens doggen en via het Groot in Dokkum weer aanlezen. En dat in de toekomst de Jonge Blom een overwinning in de IFKS-zielwedstrijden naar Dokkum brengt. Beter kunnen jou de regio net op elkaar zetten. Wij willen de burgers in ieder geval die haar inzet hebben om met de Jonge Blom en de Noorderling het maritieme karakter van Dokkum en omlezen de regio op nieuw stal te gaan, een groot compliment Jan. Voorzitter, wij kunnen instemmen met het voorlezend voorstel. Dank je wel. Dank. Dan ga ik naar wethouder Braaksma. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, het algemeen gelukkig positief. Ik zou zeggen, je gaat hier echt de boord net mee in. We hadden zelfs 2, dat mochten we niet meer en dan hebben we de oren nog. Maar dat is even een gekheid. De heer Woustra, die zei positief. Dat het, ja, we gaan al wel meer, maar het gaat doen even door 2. Ja. Planmatig onderhoud. Nou, dat is ondervangen, maar de memo. Dus dat is echt wel goed dat ik daar even vragen hoe stelt dat ben. De ChristenUnie, die heer Venema, die weer vorige keer al heel positief. Daar tegen dank daarvoor. Dat ben je nou nog gelukkig. Mevrouw Klinkenberg, die moet graag knippen. Dat ga je doen vorige keer ook zijn. Jo vreeg om creativiteit. De VVD die wil het strakker aanpakken. Die wil creativiteit er wat uithalen. Jammer. Presidentschepping. Nou, daar ben je altijd nog bij. Want wij komen dus ten alle tijden bij de riet. Mocht er wel wat wezen, maar daar hoef je op dit moment net over in te zitten. U even en de heer Van Aar ook. Ik begin even met mevrouw Klinkenberg. Was ik niet eerst? Nou ja, goed. Dank u wel, voorzitter. Het gaat me niet om
Ik weet wel dat u naar de raad toe moet komen. Het gaat om de uitleg dat dat vergeleken wordt met de voedselbank. En met een bibliotheek. Dat heb ik bedoeld. Heer Van der Aar? Mevrouw Klinkenberg, de wees ik nog even naar de Warpen. Mochten daar initiatieven bij komen, die komen natuurlijk goed van jongen, maar als ze ben dan de kaders vallen, zoals de heer De Vries zei, die bij deze beleidsnotitie thuis heeft. En als er goede initiatieven mee, zijn we altijd aan de reden. Ik hoop het daar een keer uit te helpen en ik pees het moedergod. Ja? Jammer dat je Ster Dokkum net stiepen wil, want ik denk dat deze mensen heel intensief met hun sport bezig zijn. Wij stiepen ook andere sporten. En dat doen ze onder andere natuurlijk voor eigen genoegen. Maar je mag vertegenwoordigen ook de Ster Dokkum, oftewel de hele gemeente Dongerdeel. We hebben Ster Dokkum. Dongerdeel sociaal. Nou ja, je zei het valt net, de kaders maar beter. Nou ja, wij menen dat het daar binnen paste. En er wordt nu trouwens nieuwe recreatienoten geschreven. Dus je wordt eigenlijk op een winkel bediend. En dat doen we dan in hele aanhoudverband. ABD, positief, een aanzuigende werking. Nou, daar heb je gelijk aan. Wij zijn er ook in partij met de Vereniging van Historische Boorden. En er zijn meer mensen die animo hebben. Alleen wij zijn er altijd nog net helemaal op klaar, qua kaders. Maar daar hebben we er heel wat aan werken. De idee van mevrouw Klinkenberg om advertenties te zetten, hebben we het al over. Alleen we proberen het wel een beetje in gereel te houden. Maar ik ben net jaren tevreden aan de haven voluit. En dat kost geen cent. Net per boord net zo. De VVD, gerustgesteld met het memo, daar ben ik blij om. Daar weer dat memo ook van bedoeld. Nou, daar kaart ik even nog steeds strakker en de andere keer wordt er op je creativiteit beroep dienen. Dus ik hoop ook dat je dat waarderen kan. Het FNP, ja, de heer Belker had al dat admiraal was. Nou, ik hoop dat je nog eens een keer bent, kom maar op een van deze toerscootjes en nog oors op beide, weer als admiraal. En ik hoop ook dat via de halve dossier dat al je kent. Want dan gaan we de nationaal heel wat bereikt. Dank u wel. En bedankt voor je stiepen. Dank u wel. Ja, dank u voorzitter. Ja, het momentum was weg, dus ik denk wacht maar even tot de tweede termijn, want de heer Braaksma had het over de creativiteit. Laat ik vooropstellen dat ik niet heb gezegd dat we de kaders strakker moeten trekken, maar als iemand precies wil weten wat we wel en wat we niet doen, dan zouden we de kaders strakker moeten trekken. Dat is voor ons nog geen issue. Even over dat memo. Wat ik heb beoogd, voorzitter, is dat ik liever deze antwoorden in het memo in de commissie van de wethouder had gehoord. Want we moeten op dat moment ook, zijn we openierend bezig, kunnen we daar vragen over stellen. Dan krijgen we een week later een memo, uitstekend, niks meer aan de hand, alles. Maar dan kunnen we geen weerlegging doen omdat we de commissie al hebben gehad. En dat even ter aanvulling. Dank u wel, voorzitter. Dan kijk ik nog even. Heer Woudstra, ja, ga gang. Nou, ik wou eigenlijk, wat ons betreft, de CDA-fractie wou ook beide scootjes een behouden vaart toewensen. Dat is altijd goed natuurlijk. Mevrouw Klinkenberg, u wilde nog? Nou ja, in die zin dat we dan een stemverklaring afgeven over dat onderdeel. Ja. Ja, dat je heeft gelijk, meneer Visser. Dat heeft u ook al gedaan. Dat is echt van liever gesplitst. U vinden we in de notulen ook terug. We zullen ook als zodanig noteren dat u het ene initiatief wel, de Noorderling, honoreert, het andere niet. Maar dat gelet op de formulering van het besluit die splitsing niet mogelijk is. Maar het is nu vastgelegd hoe u daarover denkt. Goed. Dan, en de fractie van Dongerendeel Sociaal hebben aangegeven niet in te stemmen met dit voorstel. Dan de overige raadsleden stemmen in, dacht ik, met het voorstel. Dat klopt. Dan heeft u al dus besloten. Dan gaan wij naar punt 14. Dat is de begroting 2017 van de gemeenschappelijke regeling DDFK. En wie wenst daarover nog het woord? Dat is de heer, van de andere kant om de heer Volkertsma. De heer Van der Aar, de heer Visser.
De heer De Vries. Mevrouw Klinkenberg. De heer Van der Bent. Het woord is aan de heer Volkertsma van de FNP. Dank u wel, voorzitter. In de commissie is al heel wat zijn en vragen over de ontwerpbegroting van de DDFK. Eén ding is voor de FNP heel duidelijk. En het stiert als een hoes. Er moet een goed bestek wezen en er moet voldoende speakers wezen om de ambtelijke fusie uit te rennen te laten op een bestuurlijke fusie. Oors zijn, soms gaat de kost voor de baat. En dan willen wij bij dit alles, wat ik naar insjoeg, we willen grip hebben en dat moet ik dan beheersbaar wezen. Nou, heel wat uitdagingen. Maar de visie en het beleid is duidelijk. Wij brengen uw ambtelijk apparaat brengen wij in. We gaan, zodat het nou lijkt, naar 2 gemeenten. Kalmelaan, Verwedderen deel en Dongere deel aan de ene kant en dan te mediale pad. Ambtelijk ben we nog wel in, maar op termijn hopen we dat het weer oors wordt. Maar zal deze de kaart er nou in? Op dit moment, om te komen tot die ambtelijke fusie, dat vraagt ik extra capaciteit. Want ik zei al, de kost gaat voor de baat. En dat er dan op het sociaal domein uitbreiding komen moet, dat vinden wij verantwoord in dit stadium. Dat zit ik alle keer in dit ontwerp. Wij moeten het nog wel goed doen en net heel werk leveren. De ontwerpbegroting is maar de kennis van nou opsteld. En wij stellen de kaders die hebben stelt. Nou ja, wij stellen de kaders van onze eigen begroting. Hè? Maar voorzitter, en nevens de FNP draait het erom, wij kunnen nassavolle chance inbrengen. Maar wat kan uw AB en uw DB daarmee? Het dreigt een verdeel- en heersgemeenschappelijke regeling te worden. Als wij als RIA echt invloed hebben willen en grip hebben willen op deze ambtelijke fusie en de begroting, dan zullen wij gemeenschappelijk als fracties in DDFK-verband stelling nemen moeten. Een amendement of een motie van Dongere Deal zet geen schade aan de dik als uw partners net thuis jouwen. En uw AB-lid en ik uw DB-lid hebben in het verliezen, weet hoe vaak in dat kader voor de weinige doorstiend. Als FNP, en dat ken ik je bos is, komen wij na een week al bij elkaar als fracties in Matthias-Friesland om de democratische legitimatie van de besluiten in de gemeenschappelijke regelingen, van deze gemeenschappelijke regeling in de toekomst gemeenschappelijk ons te sturen. Nou kan uw wethouder wel wat inbrengen, maar als Kalmelaan en Dante Medeel oors doggen, steert uw wethouder en uw DB-lid voor de weinige door. Voorzitter, aansluitend, in de commissie is rondpraten over meerkosten, over tijdelijke inhuur van personeel, over reiskosten, over meerkosten van ambtelijke fusie en frictiekosten. En sommige zaken hopen we in termijn in het kader van de frictiekosten weerombaren te kennen. Wij nemen als FNP kunstskip van deze ontwerpbegroting. En dan voegen we tegelijk aan dat de nog op te stellen dienstverleningsovereenkomsten, dat er de voordelen en of kosten van nou nog de ambtelijke fusie bij wijziging van beleid zuiver deelhand worden moeten. Het kan net zo wezen dat als je nou ambtelijke processen en beleid harmoniseren en je aanst, dan laat ik het heel duidelijk stellen, aanst bij bestuurlijke fusie net thuis jouwen dan het voordeel hebben en genieten kennen. Die voordelen die zullen in de prijskaartje dan duidelijk voor de partijen zichtbaar maken worden moeten. Dank u wel. Dank u wel. Volgens mij dan ga ik naar de heer Van der Aan.
Dank u, voorzitter. Ja, de VVD is blij dat er nu eindelijk een DDFK-begroting ligt voor de ambtelijke fusie. Maar we hebben wel een, daar gaan we het ook niet meer over hebben, maar we hebben nog wel een paar opmerkingen. En dat gaat met name over de extra capaciteit voor taken binnen het sociaal domein. Want na de commissie hebben we toch nog de vraag van hoe het komt dat het budget voor deze extra capaciteit niet kan worden opgevangen binnen het budget van het sociaal domein. Dan is eigenlijk de vraag tweeledig van krijgen we te weinig middelen? Of nemen de werkzaamheden gewoon meer tijd dan nodig is of zien in relatie tot andere gemeentes? Want wie zegt ons dat deze extra bijdrage toereikend is voor de komende periode? En in de commissie ook al aangegeven, voorzitter, we kunnen heel kort over zijn, dat de VVD twijfels heeft over de besparing op de personeelskosten tot 2,1 miljoen. Niet over het feit of het wordt gerealiseerd, want dat blijft ook natuurlijk in de toekomst kijken. Maar of het wel toereikend is om de personeelskosten na de fusie mee te kunnen dekken. En daar wou de VVD het maar bij laten, voor zover, voorzitter. Dank u. Dank u wel, voorzitter. Ik zal het kort horen. Hoe de begroting voor 2020 DDFK. Uw vragen die wij stelt in het commissie binnen naar volle tevredenheid beantwoorden tijdens de commissievergadering. En wij kunnen hier dan ook met dit voorstel instemmen. En wat het amendement van Dongen Sociaal betreft, dat Bart Zweers even naar wat de wethouder daarvan zei. Dank u wel. Dan ga ik naar de heer De Vries, Dongen Sociaal. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, dat amendement dat houden we nog even onder de pet, want we willen eigenlijk eerst graag wat antwoorden op de vragen die wij gesteld hebben. Ik wil daar graag aanst dat dat van toepassing is wat meer over vertellen, maar op dit stuit nog even net. Bij wij me zitten, en dat hebben wij in uw fractie, hebben we daar heel duidelijk op praten, is dat wij zeggen van ja, wat is het nut en noodzaak van deze uitzetting, van het onderzoek van het extra personeel op deze twee vlakken. En dat bedoelden wij ook met de extra onderbouwing. Nou heb ik correct voor de vergadering, misschien heb ik het mist, had het ook nog op de mails die, maar dat kun je wijzen, maar we hebben correct bij het begin van deze vergadering ook nog een oorschot gekregen als onderbouwing van om hokker personeel dat het gaat. En daar staat in die onderbouwing staat dat het gaat om inzet van extra personeel voor de fusie van 13 FTE. En dat het gaat om de inzet van tijdelijk personeel voor de reguliere taken, dus voor het sociaal domein, want ze hebben het beschreven, van rond 14 FTE. En dan wordt er boven zijn dat het respectievelijk naar 2,2 of nou iets 2%, zeg maar, dat dik 2% is van de totale personele begroting. Wat bij u als vraag opkomt is van ja, maar hoe verhoudt hem dat in de rest van deze afdeling? Want er bestaat een afdeling die de sociale zaken begelijks beheert. En die afdeling doet echt goed werk. Hoeveel mensen binnen daar werkzaam, hoeveel FTE gaat het dan om? In verhouding tot dit aantal FTE's. Het lijkt het haast dat er een hele afdeling namelijk bij komt van de DDFK. En dat doen we dus graag onderbouwd zien van waarom het nodig is. En dan wordt er zijn, ook in de stikken meerdere keren, van dat komt omdat de accountant zijn had dat het nodig is. Nou, het lijkt het us, en dat hebben we ook in de commissie zijn, dat een accountant je daarop te hoeten wijzen, dat je zelf vernemen dat je het werk net omkennen. En dat je dan zegt van ik moet op deze vlakken wat ik stiepen ha. Nou, wij zouden heel graag weten willen van waarom het echt strikt noodzakelijk is dat dit bad. En dan zitten wij benammen ook maar het punt. En dat is voor u cruciaal, want we hebben ook al jaren onjong dat we daar bij de variësnota toen het voorstel die een hele grote moeite met hier maar de reserve die nou verplaatst is naar het sociaal domein. We trokken de orenreserve die er weer oors inzet wordt, 1,4 miljoen incidenteel. Dat wij dat nou ook zorgen dat het ook opsoepeerd wordt. Dus wij zouden het zo heel raar wezen als wij nou zeggen van nou dit is goed dat we dit hier wel maar instemmen. Wij zijn nog steeds der van mening dat dat net zak in. Dat die truc net tappest, we matten hier. En we vinden ook dat als het gaat om, want dat is dan puur de dekking die wij als gemeente erom jouwen,
Maar dat ik, als het just naar die extra in hier, dat het weer ten koste gaat ook van het budget voor het sociaal domein. Dat wij zeggen van ja, wij voelen Leversin, dat op orenwijze dan betalen wordt. Altijd strikt noodzakelijk is, maar dat kunnen wij hieruit net heli. Dus we zoeken graag daar dus antwoord op haar. En waarom dan een abonnement achter de houden? Omdat wij zeggen van, omdat ik in de commissie zijn is, doe ik net als mij tot de voorzitter van. Of de wethouder, van ja, als je hem vindt dat oorsmaat, dan mijn machines wie zien zin. Nou, we hebben die handskoen hebben we oppakt en hebben we zo van wij komen dan mooi een machineswijze in de vorm van een abonnement op dit voorstel. Want, en dan kom ik ook een beetje op wat de heer Volkersma zei, hoe het aanstiet, en dan heeft het over de democratische legitimatie, dat wij anders net zo'n heel soort te vertellen hebben over deze begrutting. Want er staat alleen nog maar dat wij nou eerst kennis nemen kennen van de conceptbegrutting. Daar weet ik trouwens op betiezing over in de commissie. Wie het nou ontwerpbegrutting of conceptbegrutting. Ik weet nog steeds niet wat het verschil is, maar klaar. Maar ik denk wel dat het goed is om daar één woord voor te hebben. En dat er geen zinswijze in zinnen wordt. Nou ja, dat zullen we dan beamenderen moeten, want wij hebben dan wel een zinswijze in te zinnen. Maar deze principiële keuzes die wij als Dongerdeel Sociaal maken, namelijk dat het net ten koste ging van de yielden die beschikbaar binnen het sociaal domein. Dank u wel. Wel, heer De Vries, dan mevrouw Klinkenberg. Dank u wel, voorzitter. Nou, ik start maar. Het college stelt voor om kennis te nemen van deze begroting en geen zienswijze in te dienen. Daar zijn wij het dus mee eens. De gemeenschappelijke regeling, de begroting, is al 20 juli 2016 vastgesteld. En 5 september, jongstleden, is besloten om de begroting op 2 punten die goed worden uitgelegd in dit stuk aan te passen. De verwachte besparingen, die tweeledig zijn pas op termijn te incasseren en de extra reiskosten, meneer Volkersma noemt het ook al, die toe gaan nemen, zijn nog niet verwerkt en zullen hierop natuurlijk een negatief effect krijgen. Het is verleidelijk om de GR-begroting, DDFK, te vergelijken met de jaarlijkse begroting van onze gemeente, terwijl het indirect wel consequenties heeft. En dat maakt het lastig. Onze fractie vindt dat in dit stuk heel goed het tijdelijk karakter van de budgetten wordt uitgelegd. We hebben wel wat twijfels bij de besparingen die worden genoemd. In hoeverre is het natte vingerwerk en dat zegt de heer Volksma ook. Lees het zuiverdel, zegt hij zelfs, dus daar ben ik het ook al mee eens. Onze fractie heeft begrepen dat het college zich heeft laten informeren bij gemeenten die hetzelfde proces van een ambtelijke fusie hebben doorlopen. En nu over die accountants, want daar ben ik de vorige keer over begonnen, hebben onze fractie kunnen overtuigen dat het huidige personeelsbestand in Dantemodel absoluut niet voldoende wordt geacht. En dan citeer ik het even, ik heb het vandaag opgezocht. Wij maken ons hier grote zorgen over. Hè. Dat gaat dan over de fusie en over hoe het toen functioneerde als het over het sociaal domein gaat. Omdat we op dit moment in DDFK-verband nog onvoldoende focus en ontwikkeling zien in het verbeteren van deze processen in 2016. Dat vraagt zonder twijfel om extra capaciteit van de betrokken afdelingen, want de uitdagingen waar u voor staat zijn groot. Naast het administratieve proces, de contractbeheerder ICT, controle en van, nou, blablabla, bla, bla, ga zo door. Zij hebben mij kunnen overtuigen dat als er geld is voor het sociaal domein, dat de uitvoering daar ook in mag passen. En daar zeg ik verder van niet meer dan logisch met de gigantische omwenteling binnen dit domein. En volgens mij stelt het Rijk daar ook geld voor beschikbaar. Dat zou toch niet anders kunnen en helemaal al niet bij een visie. In de toelichting worden de posten ad A, B, C en D goed uitgelegd. Ook aan de harmonisatie en de digitalisering, waar de accountants ook over spreken, hangt een kostenplaatje en in dit specifieke geval, meneer Volkersma noemt het ook al, gaan de kosten voor de baat. De uitspraak om het budget voor ziekenvervanging niet in de begroting, maar in de risicoparagraaf op te nemen, juichen wij toe. Bij overschrijding worden we op tijd door middel van de TURAP geïnformeerd in de toekomst. Het geheel gaat natuurlijk om bakken geld. Maar dat wordt hopelijk in de toekomst weer rechtgetrokken door de benoemde besparingen en die frictiekosten. Dit zien we goed verwoord in de financiële consequenties voor 2017 en 2018. Eerst negatief, maar daarna weer positief.
De Partij van de Arbeid-fractie is akkoord met dit. Nou ja, akkoord, het is geen voorstel, het is eigenlijk een kennisgeving. Maar hoopt vooral dat ook het personeel zich hierin kan vinden. Uiteindelijk gaat het bij al deze heftige veranderingen ook om goed werkgeverschap, plezierig werken aan de toekomst van onze regio. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Dan ga ik naar, even kijken, de heer De Vries heb ik mevrouw Klinkenberg. De heer Van der Bent van het CDA. Ja, dank u wel, voorzitter. In de commissievergadering hebben wij als CDA al een paar vragen gesteld die sterk in de lijn liggen van de betogen die reeds gehouden zijn en met name ook betrekking hadden op de extra personeel inzet. We kregen daar vanavond op papier een doorkijkje in, voornamelijk op verzoek van de aankondiging van Dongeredeel Sociaal is mijn indruk en daarvoor dank. En het is al een paar keer gezegd, aan ons wordt gevraagd om kennis te nemen van het stuk. In de commissievergadering hadden wij als CDA al aangegeven dat wat ons betreft er geen zienswijze ingediend hoeven te worden. De punten ten aanzien van de extra personeelsuitgaven die zijn nader toegelicht en worden door ons kritisch gevolgd, maar zien wij ook als noodzakelijk en met name ook als een stukje kosten die voor de baat uitgaan. Dus in die zin hebben wij daar geen nadere vragen over. Het doorkijkje wat ook door de FNP is genoemd naar de dienstverleningsovereenkomsten die ook een beetje in relatie staan met dit stuk. Daarvan laten wij ons graag op 8 november informeren, maar ook daarbij vindt het CDA dat de lasten zoals die gevormd gaan worden door het wel of niet meedoen van een van de 4 gemeenten in deze uiteindelijke bestuurlijke fusie die er achteraan zit te komen, goed verdeeld moeten worden op een eerlijke manier en berekenbaar. Dat zou ik er nog aan willen toevoegen. Wat het CDA betreft hebben wij dus geen behoefte om een zienswijze in te dienen en nemen wij kennis van deze begroting. Dank u wel. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, ik denk over het algemeen is er een beetje in de raad het gevoel, en dat is vaak zo'n gemeenschappelijke regeling, ja, wat hebben we nou te zeggen op deze, heer De Vries, ontwerpbegroting. Het is een ontwerp. En uiteindelijk, dan staat het erboven, en dat is uiteindelijk de goede term. Heeft de matomgeving nog in het DB en het AB en dan werd er uiteindelijk vastgesteld. Ik denk dat het goed is, als het goed is bij een GR, dan ga je de zaken die belangrijk zijn al jaren onder de wethouder of portefeuillehouders maaien en inbracht. Ik herinner me de discussie over bijvoorbeeld de bezuinigingen op het personeel. Waar wij in ieder geval als Dongeredeel en ik mijn dantenbeneel gewoon binnen de mogelijkheden gewoon toch wel bovenop zitten. Nou, andere gemeentes denken er wel eens wat oorzoeken. Maar dat zijn de kaders die we in mei krijgen en die we echt volledig daar in het AB, maar de eerste keer in het DB gewoon verdienen. En dat geldt ook bij de andere gemeenschappelijke regelingen. Zo. En dat het net slaat het net. Ik bedoel, we zijn om als je 4 dan ben ik gemeenschappelijke regelingen, dan ben ik als je 20. Dus dan is het alweer heel oors. Maar er moet wel coalities voor hebben. En ik ben bewijs, maar wat Volkspartij, eigenlijk moet het aan de basis beginnen. Al bij de partijen die in die verschillende gemeentes actief zijn. Ik denk dat dat heel belangrijk is, zo sterke kaders heeft. Nou, dat is even algemeen. Dan denk ik van, als je zorgt even naar het verhaal wat je leidt. Ja, extra taken, sociaal domein. Ik kan me nog heugen, en je al denk ik, de hele rier kan dat heugen wat voor rapporten wij kregen aan het begin van dit jaar, over de ambtelijke fusie die net er ook in is, in 2016. En ik neem er altijd maar een keer van wat een bekend van mij altijd zei van al te kloek scheurt de broek. Nou, dat is in dit stuk van zaken extra. Daar hebben we wel van geleerd, zowel bij de reguliere begrutting, maar onze ambtelijke fusie, maar ook van het sociaal domein. Want elke keer weet van wat er in het sociaal domein bad is. Wat we er al bij krijgen, hoe de verandering is. De werkel neemt, de accountant die had u sterk op wiest. En dat de verandering net goed is, dan kiest u uiteindelijk ook bij de rechter nou eens een keer verkeerd uitkomen. Als mensen bijvoorbeeld verkeerd uitkeerd haast. Want het gaat daar om dat de recht metig
de zaken naar diegene die daar recht op haar uitkeert. En de heer De Vries die had het heel iets over van ja, je moet inderdaad het uitvieringsbudget net mengen, alleen maar zeggen het inkomensbudget, het zorgbudget. Maar van het ministerie krijgen we in de algemene uitkering alles in één keer. En dan moet je het verdwaan. En net, wij hebben ook zijn van, en dat is jij de die ik zijn van, en daar moeten we het ook van doen. Misschien ben we in het begin wat te zuinig geweest. We hebben ook een reservefarm voor het sociaal domein. Die zetten we nu hier ook voor in. En daar zit weer, en als het nodig is, laten we zeggen, het uitkerings- en zwaarbudget in, maar ik zeker het uitvieringsbudget. Dat zit er totaal in. Komen we daar, hoe heen, is dat ook, laten we zeggen, op, dan moeten we uit onze eigen begrutting zien, om de reden dat we op een gegeven moment wel onze zaken farmer gaan maken. Hier is dat, en die specificatie wie het daar zijn, is nu op papier. Dan kun je nog zeggen van ja, en hoe moet je dat interpreteren? Want dat is altijd zo, binnen al je cijfers, het gaat door 14, het gaat door 15 FTA. Nou, ik schat in dat het op sociaal domein zo'n 60, 70 zitten op dit stuit al. Kalmeloon, ik een verwijderde deel moet mijn naam worden. Ik die gemeentes, alles moet mij maar pakken. En dan denk ik van dat dit gewoon een heel reële inschatting is van. En ik zit er ook wel zo in, als de rit blijkt dat dit nog te min is, dan moeten we bijplussen. Want het moet net zo wezen dat wij aanstaan weer de zaken net goed verder hebben. En het wordt al heel moeilijk. Accountant zegt dat al, van ik ben benaaid. En dit is nu voor 2016, dat zitten we nu in, hebben we het nu wel goed in. Dat is rennende rit. Rennende deze rit leren we weer wat we voor 2020 nodig hebben en dat zit hier ook in. Dus daarom, ik kan me dat heel goed voorstellen. Maar het is er van dat eigenlijk dat we hier het uitvieringsbudget en het uitkeringsbudget gewoon bijna hebben. En het grootste pad, het grootste pad is gewoon wel het uitkerings- en het zwarte budget. Daar ben ik wel verhoudingen voor, die kan ik dan wel schijnen wat dat betreft. Maar, en daar is denk ik van dat mag je net vergeten. Dat zeg ik even met name even naar Dordrecht Sociaal. Wij hebben sociaal beleid waarin stiet bij welke uitkeringsgroepen 122% van de minimumnorm mensen in de bijstand, wij wat uitkeren. Op welke wijze mensen zwaar krijgen. Wat ze dan een zwaar gaan. Dat leidt al hier op zich vast en dat moeten we echt doen. En dan moeten we echt goed uitvieren. En op dit moment leidt het probleem net bij de uitkering, leidt het probleem net bij de zorg die de meesten net krijgen, maar het leidt bij de uitviering en de rechtmerigheid ervan. En vandaar dat ik volledig dit eigenlijk wel verdedigen kan, als een in het AB, om dit op deze wijze te doen. Nou, we hebben net zo Gerrit inschatten. De zorg en ondersteuning is ongeveer 76 FTA, maar werk en inkomen 86. Dus dat is nog het dubbele. Dus als je dan zeggen van... Nee, dat is opteld. Ja? Dat is opteld. Nou. Maar jou, minister, dat is een vlot antwoord, dank u wel, directeur, secretaris. Maar mijn inschatting weer net zo gek, wat ik zei. Ik zei 60, 70, dus roegwaai tekende, dat is. En als je dan zeggen wat erbij komt, toch, laten we zeggen, voor deze groep een 15 FTA. En dat is echt wel nodig, dat moet ik. Algemeen denk ik van alles oerschende. Kunnen deze riet ervan uitgaan van dat de zaken niet in deze riet ingebracht worden. Ik door dit college, ik volledig in het AB en DB, ik gewoon, laten we zeggen, op een goede wijze, want het gaat om het resultaat, ik naar voren te gebracht worden. En dat wij als college dus helemaal vinden kennen en achter deze beruttingsteen kennen. Het is een goede ding dat het dienstverleningsovereenkomst hier op dit moment net even is. Dat er aanstaan op 8 november ook nog een bijeenkomst is. Want ik denk dat het extra is van, laten we zeggen, in 2019, als er nog één dienst is, geen GR meer, die dienst is van de naaigemeente, dat er dan nog maar één dienstverleningsovereenkomst oer is. Maar het is wel zo dat we nu alle 4 jaar van diezelfde dienst, laten we zeggen, al je diensten aannemen. En dan moet ze wel gelijk en in verhouding ook rechtvaardig gewoon inzetten worden. Wij uiteindelijk dan één van ons bloot. Nou, dat wil ik er eerst even voor zeggen, voorzitter. Ik weet niet dat jou er nog wat ontdekje, dat je wel als portefeuillehouder bent, het DB. Maar ik denk van, dat we hier mooi het zijn hebben. En dit zit ik verwerken in uw begrutting. Dus dan krijgen we dat na je week ook weer waarom. Maar wat dat betreft is het Dutsen. Dank u wel. Ja, misschien nog alleen even een toelichting op dat A4'tje dat dan uit was gedeeld. Dat was gewoon een toezegging nakomen die ik gedaan had in de commissie.
En dinsdag hadden we nog even dat overzicht in het college van openstaande toezegging. Toen dacht ik, oeps, dat moet nog even. En dus daar ben ik even achteraan geweest en dat kwam vandaag binnen. Mensen zijn ook ontzettend druk met die teamleiders zijn nu ook benoemd, die zijn heel druk bezig. Maar ik kreeg het nog even aangeleverd, dus ik heb op de valreep nog even uitgedeeld. Had misschien even iets eerder gemoet, excuses daarvoor. Maar ik had het toegezegd en daarin is nog aangegeven om wat voor functies dat gaat. En de wethouder voor mij volgens goed aangegeven dat voor het grootste gedeelte gaat om dat wat wij nu met de budgetten die we hebben voor het sociaal domein. Het grootste gedeelte daarvan is de vertaling van mensen die we nu steeds tijdelijk inhuurden, nu gewoon in vaste dienst hebben. En een deel, en dat heeft vooral te maken met het op peil brengen en op het goede kwaliteitsniveau brengen binnen dat sociale domein. Indachtig ook wat de accountant heeft geconstateerd, dat we daar voor een klein deel een beroep doen op de reserve. Maar die is ook bedoeld ook voor dat soort zaken. En volgens mij heeft de wethouder goed aangegeven, we hebben afspraken over hoe de zorg hieruit moet zien. En mocht die reserve op termijn niet toereikend blijken, dan zal dat natuurlijk niet het geluid zijn, dan stoppen we met de zorg. Nee, dan komen we bij u terug. Maar er zit nog een ruime hoeveelheid geld in de reserve. Ik kijk nog even rond. Is er nog behoefte aan een tweede termijn? De heer Van der Aar? Nou, wat mij betreft niet, maar ik wou nog wel even... Nee. Nee, want ik heb nog een vraag, of ik eigenlijk nog een opmerking gemaakt vanuit de eerste termijn. Dus daar wou ik dan even op reageren. Je moet het niet te snel oordelen. Nee. Ja, nee, dat begrijp ik, voorzitter. Maar het ging eigenlijk de VVD heeft twijfels op de besparing van de personeelskosten die oplopen tot 2,1 miljoen. Of die wel toereikend zijn om de personeelskosten na de fusie te kunnen dekken. En daar heb ik nog een antwoord op gekregen. Dank u wel. Wethouder. Ja, dat hing het, voorzitter, Johan heb ik gelijk die vraag hier nog zetten. En ik van, is dit wel voldoende, die bezuiniging? Ik denk dat ik zeker ken, hing het van de kwaliteit af van de dienstverlening die we willen. En dat komen we er hier weer om. Ik heb hier een stukje lezen in het binnenlands bestuur. En er staat in dat de grootste gemeente de meeste ICT-kosten had. De lietse gemeentes minder, maar dat gemiddeld per hart van de bevolking de ICT net toename is, wils wij wel volle meer informatiebeveiliging nodig hebben. Nou, dit heeft alles te maken met de zaken die je dwaan maar wel of net loggen. En ik denk de zaak, maar welke kwaliteit wil je door het dienstverlening doen? Die kaders die stelt er hier en komen we even om. Maar dit is in, zodat wij het nou zullen, maar het huidige beleid van dit moet kennen. Ja, en misschien aanvullend, want daar werd ook nog een vraag over gesteld, hoe hard is die inschatting van die 3 keer 7 ton? En daar hebben wij in de commissie ook van gezegd, de wethouder en ik, het is nu gebaseerd op, het is niet helemaal, hoe noemde u het ook wel zo weer, van natte vingerwerk, maar het is een inschatting vanuit 3 bronnen. De toepassing van dat slim samenwerken, dat echt in de efficiëntie en doelmatigheid iets moet opleveren. Het is gebaseerd op een soort van benchmark in vergelijkbare situaties. Met ook wel enige diepgang. Dat is een onderdeel geweest. En het feit dat de harmonisatie van beleid na een aantal jaren toch ook echt winst op moet leveren. Daar moeten we natuurlijk wel tot de harmonisatie komen. Hoe meer harmonisatie, hoe meer het ook oplevert. En we hebben gezegd, volgend jaar, en dat staat ook in de stukken, bij de begroting 2018 is er een betere inschatting te maken van die opbrengsten, van die bezuiniging op het personeel. Mag ik daar dan nog even op inhaken, voorzitter? Ja, dat is prima, maar misschien dat ik nog even de andere opmerkingen dan ook nog verzamel in de tweede termijn. Ik kan me voorstellen dat de heer De Vries ook nog even wil reageren. En dan kijken we nog even of er dan nog... Ga je gang? Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, had ik zei hier, nou ja, en ik ga correct al zijn, van wij als het deel sociaal hebben wij echt principieel een punt, en dat hebben we vaker te maken als het gaat om het totale zorgbudget in het sociaal domein. En wij zeiden van dat moet maximaal inzet worden voor de mensen die het nodig hebben. De wethouder zei het niet eens correct, van ja, we wenden daar de reserve voor. Nou, ik roep nog een keer in herinnering dat er een reserve wie, dat die nou oors inzet wordt, dat die reserve verplaatst is naar het sociaal domein, 1,4 miljoen. En dat die dus net op die wijze inzetten is. Daar hebben wij echt grote moeite mee. Maar wij willen graag dags uw abonnement, want dan heb ik het net over de dekking. Want het gaat puur om zinswijze op de begrutting en net op de dekking die wij hebben.
die erin zit. Maar ook daar hebben we moeite mee. Maar dat wij de Shinsbies op de begrutting wel heel graag inzien willen. En we hopen op stiepen van de ordenfracties. Dank u wel. Oké, dan ga ik even naar de heer Van der Bent en dan nog naar mevrouw Klinkenberg. Nou, u noemde net dat, voorzitter, dank u wel, dat de harmonisatie dus ook geld zou moeten gaan opleveren. En u vertelde dat in het kader van die ingeboekte besparing van 2,1 miljoen. Alleen, ja, onze achterliggende vraag is wel van ja, die harmonisatie die zal ook sowieso veel op moeten leveren, omdat de uitkering uit het gemeentefonds voor 3 gemeenten per hoofd van de bevolking of per inwoner lager is dan nu we nog, of voor de nieuwe gemeente lager is dan nu we nog 3 gemeenten zijn. Dus is dat goed in te schatten? Nou, ik wilde eigenlijk ingaan op wat de heer De Vries zei. U had het over die reserve die dan weggegaan is. Bedoelde u daar die 2% weerstandsvermogen mee? Ja, dat vind ik toch echt niet reëel. Sorry hoor, ik vind het niet reëel, want het is nooit bestemd, er is nooit het plakketje op geweest van het sociaal domein. Ik ben heel tevreden over de beantwoording van de wethouder en ook van de voorzitter. En ja, als u wilt dat de WMO geen wachtlijsten kent en de huishoudelijke hulp goed uitgevoerd wordt, et cetera, dan heb je goede mensen nodig die dit gaan uitvoeren. En daar wil ik maar bij laten. Dank u wel. Ja, daar kan ik even op reageren, voorzitter. Daar ben ik het mee eens. In die maar we het goed iets vieren. Wij hebben al gezegd van ja, dan willen wij heel graag zien waarom binnen het meesten dan zo het nodig. En als dat nodig is, en dat hebben wij nog net gehad, maar als dat nodig is, en ik ga ervan uit dat dat nodig is, dan willen wij heel graag zien dat dat uit een oorpotje komt. En in de begrutting van 2011 staat dat de extra weerstand van 2% bovenop onze algemene reserve bestemd weer voor risico's in het sociaal domein. Daar valt dit onder. En wij zeggen nou dat die extra 2% verdwenen is en dat dat parkeerd is, eenzelfde soort bedrag nou bij het sociaal domein. Dan kun je dat vinden dat het net reëel is, maar wij constateren dat dit het geval is. Dank u wel. Oké, dan nog even de reactie op de opmerking die de heer Van der Bent maakt. Ook kijkend naar de uitkering die de nieuwe gemeente straks zal krijgen en die minder zal zijn dan de optelsom van wat de 3 gemeenten nu binnenharken via het gemeentefonds. Daar heeft u gelijk in. Die bijdrage is dan, die bijdrage die als enige gemeente krijgt, is dan lager. We hebben ook altijd gezegd, en volgens mij was de raad het ook daar altijd mee eens, als je om financieel gewin een fusie aan wilt gaan, dan kun je er beter niet aan beginnen. Want daar zit niet zozeer het financieel gewin. Het gaat om die bestuurskracht, om de toekomst beter aan te kunnen met elkaar. En dat staat ook in alle documenten die we met elkaar wisselen. Maar natuurlijk moeten we kijken, als je dan tot die samenwerking komt, tot die fusie, en daaraan voorafgaand die ambtelijke fusie die dan straks in ieder geval voorlopig 2 gemeenten moet gaan bedienen, dan moet het natuurlijk wel zo doelmatig mogelijk. En dan vinden we ook met elkaar, en dat verkondigen we ook de wethouder en ook in het AB en het DB, dan moet het natuurlijk ook na een aantal jaren, moet het ook gaan renderen, dat je ziet dat die samenwerking qua doelmatigheid wat op gaat leveren. Nou, daar ligt nu een eerste aanname liggen daaronder en daar komen we volgend jaar op terug. En het is het feit dat wij als nieuwe gemeente straks een wat lagere bijdrage krijgen in vergelijking met 3 afzonderlijke. Ja, dat kan ook nog weer lastig de norm zijn voor de te halen besparing. Dat kan wel, maar ja, dat is op zich natuurlijk ook niet echt een inhoudelijke onderbouwing. Dus we moeten gewoon werkende weg en de goede dingen goed doen. Waarbij er ook nog ruimte is, want het gaat ook om, we kunnen zeggen van misschien kunnen we nog iets meer binnenhalen. Maar daarvan hebben we ook gezegd, dan is het ook aan de politiek om te zeggen, willen we dat wat we eventueel extra kunnen binnenhalen, willen we dat binnenhalen of zeggen we nee, we willen als het gaat om het niveau van bijvoorbeeld dienstverlening, willen we daar een schepje bij doen. Dat is weer een politieke discussie en daar komen we weer bij u
Dan nog even de heer De Vries, want u zegt ook van, ja, dan ga ik eventueel toch dat amendement. Nou, u mag natuurlijk alles indienen. Die nadere specificatie, zei het een beetje laat moment, die is volgens mij nu wel gegeven. Maar dan gaat het denk ik om dat punt B, dat u ook in dat amendement noemt. Waarin u zegt dat het geld binnen het sociaal domein ten goede moet komen aan mensen in de gemeente die de zorg nodig hebben. Eventueel inhuur van extra personeel mag daar niet te lasten worden van het uitvoeringsbudget. Maar we hebben niet een uitvoeringsbudget en een personeel. We hebben 1 budget sociaal domein. En daar het overgrote deel daarvan gaat dus naar de voorzieningen. En een deel daarvan is om het uitkeren van die voorzieningen, het inrichten van de voorzieningen, het begeleiden daarvan, de administratie daarvan. Dat moet uit één en hetzelfde budget. Dus het probleem is een beetje, u maakt daarin ook een onderscheid dat er in de praktijk niet is. Dus ja, ik zou u toch verzoeken om, en als het gaat om de inzet van de reserve, dat gaat in totaal, ik dacht om 179.000. We hebben in de reserve, kijk even naar de wethouder of hij het zo paraat heeft, maar om 1,2 miljoen. 1,2 miljoen, ja. En nogmaals, ik denk niemand hier in de raad, nog de raadsleden, nog het college, tornt aan die afspraken die we op dit moment met elkaar hebben, met de zorg die we met elkaar willen verlenen. En de reserve biedt die mogelijkheid en de reserve is ook voor dit soort uitgaven bedoeld. Nou, daar laat ik het bij en dan moet u maar even kijken wat u gaat doen. Voorzitter, ik had net zo volle behoefte om met jou in discussie daarover te gaan. Alleen daar verschillen wij echt. Want ik kan een hele inhoudelijke discussie horen over wat jou nou zei. Waarvan ik zei van nou, daar lezen toch echt wel oren dingen nog onder. Want het gaat namelijk om een uitzetting, een extra in hier van personeel. Er gaat dus al, de correct zijn, een zantige FTE van het uitvoeringsbudget. Gaat dus al naar je personeel inzet. Nou, daar komen wij net om, alleen nu komt er extra mat erbij. En daar zeggen wij van, als dat dan mat, en die nut en noodzaak, want de nadere specificatie van zit er wel in, maar de nut en noodzaak, die missen wij nog wel. Maar goed, clear, als dat nodig is, dan zeggen wij van, nou, dan vinden wij principieel dat zo'n extra inzet, ik uit een oorpadje komen kan, omdat daar een reserve van wie. En dan komen we weer om op die discussie, maar die laten we even rusten. Goed. Misschien de wethouder nog even. Nou, krijg nog voor het publiek denk ik belangrijk om te weten dat wij in de meerjarenbegroting mijn naam hebben van als we één keer in een gemeente binnen, dat we minder wethouders hebben, dat we minder managers hebben. Dat zit er gewoon in. En dat is logisch, daar ben ik voorbeeld voor. Nog één keer over die 12% overwaarde, dat we, omdat wij net greep hier op het sociaal domein, en wij krijgen er meer greep op. Hield iets meer. We weten echt, en zie maar even naar de SW, dat we echt nog wel wat voor de kiezen krijgen. Ik wijs er ook op van dat nog eens een keer zwaar uitkering, dat soort dingen, is beleid van de gemeente. Daar komen we net om, maar het moet goed uitgevoerd worden. Dus één budget, maar het ben daarbij binnen de gemeente is wel skieren. Dat moet je net vermengen. Het is net één die het hierbij te kwart komt. En we hebben zeker die deadline, omdat we een reserve door sociaal domein hebben, die moeten we direct verbruiken. Daar is die voor. Dank u wel. Voorzitter, mag ik dan een opmerking om uit zien? Ja, dat mag u doen. 1,4 miljoen. Als je nou een aantal orenplatje erbij neemt, ongeveer 1,4 miljoen in het sociaal domein dit jaar oer. En dat geld, dat gaat net naar de doelgroep. We stoppen deze discussie. Het college heeft aangegeven dat wij het amendement om genoemde redenen ontraden. Maar kijk nog even naar de fractie van Dongerdeel Sociaal. U had hem ingediend, u wilt hem in stemming hebben gebracht. Goed, dan gaan we daar nu... Stemverklaring, voorzitter. Ja, dat is zeker, meneer Van der Aargang. Ja, dank u, voorzitter. Nou, de VVD kan instemmen, in ieder geval kennis nemen van, ja, dat wordt al erg lastig om wat te ontkennen, want ik heb een stuk ook gelezen, dus ik heb er kennis van genomen. Maar wel met de restrictie dat wij het tegenovergestelde beogen wat dit amendement beoogt. Dus wat dat betreft kunnen we het amendement niet steunen, heer De Vries. Maar we willen wel even een aantekening maken dat we op dat punt de nut en de noodzaak wel delen met Dongerdeel Sociaal. Dat als aantekening, dat we daar onze moeite mee hebben. Maar wellicht dat ik daar in de begroting uiteindelijk wel op terugkom. Maar dat is voor ons niet reden om er geen kennis van te nemen en geen zienswijze in te dienen. Dus wij stemmen in daarmee. Dank u wel. Goed, dan ga ik het amendement in stemming brengen, ingediend door Dongerdeel Sociaal. Wie van de leden van de raad is voor dat amendement? Dat zijn de leden van de fractie van Dongerdeel Sociaal. Wie is tegen dat amendement? Dat zijn de overige leden van de raad die vanavond aanwezig zijn. Daarmee is het amendement verworpen.
En dan ligt voor het besluit om kennis te nemen van de bijgaande conceptbegroting 2017 van de GRDDFK. En geen zinswijze in te dienen op de begroting. De heer De Vries. Stemverklaring graag. Hetzelfde verhaal als wat de heer Van der Aas zei. Ja, we kunnen net zeggen dat we er geen kennis van hebben. We hadden zelfs wie het weinig kennis van genomen. En daar ook nog bezocht en zinswijze op in te zien. In die zin, ja, ik heb net zeggen van we zijn in het besluit. Het punt is wel van geen zinswijze in zien. Daar hebben we wel op zien en daarom hebben we echt zin dit besluit te stemmen. Dank u wel. Overige leden van de Raad stemmen in met de voorgestelde besluiten. Al dus besloten, dan gaan wij naar... Even kijken wat nu op het programma staat. Het jaarverslag Robel 2015 en de benoeming van de leden van de Raad van Toezicht. Wie wil daarover het woord voeren? De heer Van der Bent. Mevrouw Slijver en de heer Van der Aar. De heer Van der Bent, ga uw gang. Ja, dank u wel, voorzitter. Zoals in het besluit al verwoord hebben wij als CDA-fractie kennis genomen van het jaarverslag van Robol. Jaarverslag waar best wel veel in staat, maar ook van 2015 is dus ook alweer een mooi stukje achter ons ligt. Er wordt ons ook gevraagd om de heer Dijkstra en mevrouw De Vries te benoemen tot leden van de Raad van Toezicht van Robol. En mevrouw Van der Galien te herbenoemen. Wij hebben als CDA-fractie ook daar geen bezwaar tegen, dus wij zullen voor dit te besluiten onderdeel zijn. Dank u wel. Dank u wel. Dan ga ik naar mevrouw Slijver. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, ook wij hebben kennis genomen van het jaarverslag, maar wij willen niet instemmen met het herbenoemen van mevrouw Van der Galien. Wij zullen dus niet instemmen. Dank u, voorzitter. De VVD-fractie heeft al eerder opmerkingen gemaakt over de begroting voor Robol in het hoogteziekteverzuim in de commissie. En we hopen dat nu de rust is wedergekeerd binnen Robol dit effect zal hebben op verlaging van het ziekteverzuim. Voorzitter, de VVD is erg ingenomen dat we niets meer van Robol vernemen. En dat bedoel ik juist heel positief. Want geen nieuws is goed nieuws. In ons eigen onderzoek naar de totstandkoming van de benoeming van de leden van de Raad van Toezicht, die dan uit de oude geledingen moeten komen, zijn ons geen zaken naar voren gekomen die ons zouden doen vermoeden dat de procedure tot benoeming van deze leden niet juist zou zijn gevolgd. Nou, een hele volzin, maar we zijn heel erg blij dat de positieve reacties uit het veld ook zijn. De VVD kan dan ook instemmen met de benoeming van deze beide leden die voorgedragen zijn door de oude geleding. De hectiek bij Robol heeft een ieder beseft dat je geen toezicht kunt houden op het openbaar onderwijs zonder invloed van de ouders. Wat betreft de herbenoeming van de voorzitter zijn we minder gelukkig. En we kunnen nu wel zeggen van laten we niet al te veel stof doen opwaaien, maar het is wel zo dat onder leiding van deze voorzitter de boel behoorlijk geëscaleerd is geweest. Dat het nu allemaal page en vree is, doet voor ons niet ter zake. En dus wij stemmen niet in met de herbenoeming van de voorzitter. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Hoe zei ik dat? Er zijn geen vragen gesteld aan de wethouder, dus ik ga ook naar u toe, mevrouw de Graaf. Als ik even de stand van zaken opmaak en we leggen dit besluit aan u voor, dan moeten we even aantekeningen maken dat de fracties van Dongendeel Sociaal en de VVD bezwaar hebben aangetekend, niet in kunnen stemmen met het tweede deelbesluit. Dat is de herbenoeming van mevrouw Van der Galien als lid van de Raad van de Toezicht. En met die kanttekening stemt de Raad verder in met dit voorliggende besluit. Ook het geval. Dan gaan wij naar, even kijken, zijn we al toe aan de moties? Of? Bijna, hè? We hebben nog eerst de besluitslijst. Ja, punt 16. Vaststellen van de besluitenlijst van de Raad van 29 september 2016. Wenst iemand daarover het woord? Niet het geval, dan heeft u ook dat vastgesteld. Begrotingswijzigingen waren niet aan de orde vanavond, dacht ik. Scootje, ja. Leidt tot de begrotingswijziging. Stemt u in met de begrotingswijzigingen? Met
uiteraard in achtname van de gemaakte opmerkingen door de verschillende fracties. Ja. En dan gaan wij naar punt 17a. Dat is de motie rond de Schrijersbrug. De Schrijersbregen. En dat was een motie van Dongredeel Sociaal, hè? En van de Partij van de Arbeid. Ik geef het woord aan de heer De Vries van Dongredeel Sociaal. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik zal maar even bijpakken. We hebben een heel paar papier deze jong kregen. Vreemd onderwaarder van de agenda. En daar ben we nou ook nog ontdaan. Voorzitter, wij hebben de afgelopen weken een soort reacties gekregen van mensen. Maar een soort onbegrip over het feit dat ze net meer rennen dan wel fietsen maaien over de Schrijersbregen bij Dokkum. Mensen begrijpen het net en zeiden ze ook van hey, wat is er nou correct als verhoren onder de situatie waarom we nou op dit stuit net over die bregen maaien. Ik al omdat de fietsbregen die er komen zil, er op dit stuit nog net luidt en ik nog even op een wachtje laten zil. Wij hebben ook zelfs kunst genomen van de situatie te plakken. We hebben ook de vorige keer hebben wij ook in de Rie wil opraten, hebben we maar de wethouder opraten en doen wij ook dat het maar van hele korte duur wijze zoeken. Wij vernemen nou toch dat het langer wordt. Wij zullen heel graag weten willen van hoe zit dat al jaar, want wij zeggen ons geen reden om het net te doen. Wij vinden principieel dat wij steeds maar van als zo'n fietsers en wandelaars die zo'n voorrang hebben op het gemotoriseerd verkeer. Want het is een mooie route om snel dan nog even te fietsen, dan wel te rennen. En ik kan daar net maatregels getroffen worden om dat mogelijk te maken. Nou, dat is de inzet van uw motie. En wij jaren graag hoe de wethouder hier het zien hoe zit. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Klinkenberg. Dank u wel, voorzitter. Nou, waarom steunen wij deze motie die door Dongredeel Sociaal is vastgesteld of gemaakt? Nou, de belangrijkste vraag is waarom het college de fietsbrug geen voorrang heeft verleend. Het plan van de Kluifrotonde is immers al tijden bekend. Wat de Partij van de Arbeidsfractie betreft is het de omgekeerde wereld. Nu moeten fietsers 5 kilometer omfietsen. Niet slim met de komende herfst en de winter in zicht. En wat verstaat het college onder tijdelijk? Het is immers zeer ruim en een rekbaar begrip. En het is ook geen duurzame oplossing om voor het autoverkeer te kiezen. Een verkeerslicht met knop voor fietsers, die zie je in de stad heel veel, en voetgangers zal de veiligheid bevorderen. En ik ben ook even ter plekke geweest een paar keer de openbare verlichting ter plaatse. Nou, los van wel of niet fietsers of voetgangers is nihil en mogelijk kan dat ook worden aangepast. Het terugbrengen van de maximumsnelheid wordt ook al in deze motie genoemd. Nou, ik ben heel benieuwd wat de wethouder van deze opmerkingen vindt, dus daar wilde ik maar bij laten. Dank u wel. Goed, vindt u het goed dat ik eerst even naar de wethouder ga en dan... Fijn, dan is het woord aan wethouder De Graaf. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik kan me dat onbegrip en de zwaar wel intinken van de fietsers, want het weer wel heel plotseling werden, omdat wij op dat stuit het besluit namen. Want het besluit is net nij. Het besluit op zichzelf wel, maar dat de fietsers net meer over de Schrijersbregen komen in de toekomst, dat weer net nij. Daar ben ik verskaten memo's over West richting Jim. Omdat wij dus met de realisatie van de centrale as en de afronding van de eerste kant van Dokkum dus ook oppakt hebben. Er is dus een totaalplaatje West met de rotonde op de noordkant, met de ontsluiting daar, met het walwerk, het kunstwerk wat er komt en de realisatie van de Roenwaai. Want op dat moment weer het nog een ventwaai, op dit moment nou de centrale as is het een Roenwaai worden. Daarbij speelt het ook dat de Schrijersbregen terug de provincie oornaam werd. En wat dat betreft moesten wij ook nadenken van hoe doen wij dat met de fietsers. En dat heb ik in de memo gezet. We willen graag veilige routes voor fietsers hebben. Want fietsers zijn kwetsbaar in het verkeer. Je hebben dat straks ook betoogd bij de Vennewaai.
Dus wat dat betreft hield dat hier ook vanzelf. En vandaar dat wij dus heel graag, en dat zit ook in het GVVP, dus dat is ook de basis, de fietsbregen over het grut hebben. Dat had vanzelf een lange onoriëntiert nodig. Ook procedureel, maar ook met omwijnen in die termijnen. We binnen voetendagelijks doet wij dus ook zijn van, nou is de kans om die gewenste bregen, want het is een winst vanuit het GVP, dat te realiseren, ben ik in Hoeliski en met de omwijnen. En ik kan zeggen dat de omwijnen net blied binnen. Want er komt een fietsbregen en zij denken dat er oerlijsten komt. Dus we zijn er ook bij hun aan het praten. Van, ja, en wat zijn dan alternatieven en wat is mogelijk? We zijn op dit moment 2 mogelijkheden aan het onderzoeken. En dat neemt vanzelf tijd. We zijn binnen wij maar de onbesteding gaan voor de Kluivrotonde. En daar heb je een onbesteding en die koer voetendagelijks onder slag. En die koer binnen 4 weken die dat realiseren. Nou, dat is verschrikkelijk onttrekkelijk, omdat door die oerlijst voor het verkeer richting de Hegedieken, want het is een bedrijventerrein, ik zo kwart mogelijk houden worst. Maar het houden wel in dat de trekwaaien en alles wat er leidt, afsluiten is. En dat houden in dat er een heel prettig verkeer vanuit het noorden richting de Hegedieken moest. En daarom een toename van het verkeer, want dat hebben we echt van omwijnen. En die hebben ik al klagen van, de wordt je te hard rijden. Nou ja, dat krijg je altijd te jaren vanzelf. En het is Satanaam, dus het wordt weer onveiliger. En toen hebben wij gezegd van dan moeten wij nou de maatregel nemen om de fietsers van de Schrijversbregen af. Want het verkeer gaat vice versa. En ik ga hoe het weer west, ik kan het even op een ronde west naar alle verkeersonveilige situaties. En toen hebben we er een skofje staan en dan zie je dat er 2 vrachtauto's die het compenseren, maar nou je zou niet graag willen dat er een fietsenijst is. Dus we moeten deze tijd even opbrengen met het feit dat men dus wel via de orenroute rechtsaf en dan door de binnenstad. En ik snap dat dat echt net het ideaalste plaatsje is. Maar je moet dat even opbrengen. We zijn dus nu met die fietsbregen dwaan en we hopen die in maart dus onlezen te kunnen, mochten net een halve sterrentocht wezen. Wat ik wel hoop je vanzelf. Maar ja, ijs en wederdienen, de boek daarmee zeggen. En dan laat hij er in een maaitijd. Maar in die tijd vinden wij als college het net verantwoorden om fietsers en voetgangers op die bregen te dwaan, zolang het verkeer daar zou doorheen rijdt. Want het is wel een roemwaai die leidt naar een bedrijventerrein. En het is net een wending. Voorzitter. De heer Van der Aardigem. De wethouder geeft aan omdat die Kluivrotonde nu wordt aangelegd, zijn de verkeersbewegingen meer op de Schrijversbregen. Dat, maar straks als die Kluivrotonde klaar is, ja, dan zullen die verkeersbewegingen natuurlijk ook een heel stuk minder zijn op de Schrijversbregen. Kan die dan tijdelijk wel open voor fietsers en voetgangers? De wethouder. Want u geeft aan van ja, het staat in het plan. Ja, we moeten soms ook een beetje schipperen. Dus is dat eventueel verkeerstechnisch, als die Kluivrotonde open is, dat het dan wel gaat? Voorzitter, maar we echt zien hoe die stromen rennen. En ik hoor er net van het WIPWA-beleid. Ik hoor er van duidelijk beleid. Want op het moment dat je dan de fietsbregen realiseren, dan mag je daar weer maatregelen nemen om het te weerhouden. Dus het is heen en weer, is net duidelijk. Dus wees er duidelijk in. Op dit moment is het gewoon te gevaarlijk, maar ook in de toekomst zal het extra wezen. Want het verkeer, het vrachtverkeer, nou Venema zit er heel dichtbij, maar zijn trekkerverkeer. Dus wat dat betreft, dat verkeer zal er blijven. En het zal dus altijd te onveiligers leiden. We hebben van de man wel wat andere dingen nog geconstateerd, maar borden die nog even verpleegd worden moeten, fietspaden die nog aangepast worden moeten, richting de bedrijven die erbij zitten, zullen we echt nog maatregelen nemen moeten. Dus daar hebben we van de man wel even jongen om daar nog wel even maatregelen te nemen om het nog wat veiliger te maken dan dat het op dit moment is. Maar dat zijn altijd die aanpassingen van die raffelranden die we zeggen, die we bij realisatie van een grote dik dwaan maken. Dus daar gaan we de komende tijd wel mee aan de gang. Maar ik zou hem aanraden om deze motie dus te steunen en ik zou hem dus te horen. Ja, en het jouwt oorlijst, maar we zien je dat wel zo gauw mogelijk weer te verhelpen. Oké, daarmee hebben we het lood vanuit het college. Ik zag even nog weer naar de heer De Vries. Ja, ik zit er met 2 dingen. Want
En voor mij zei mevrouw Klinkenberg dat niet, ze krijgt ik al. Dit weet we dacht al vrij lang. Dat die centrale as er komt te lezen, dat we ook mooi een roenboy te maken krijgen. Ik neem het een paralleldiek, maar kleer hoe je het dan ook benemen. Het jonken de centrale as. En nu worden we overvallen, zullen we terug. En volgens mij wat inspraak van burgers en dus uitstel van wanneer die fietsbregen er laat. En dan is in die wat mevrouw Klinkenberg zei, van dat we zeggen van waarom hier dan net jij erop anticiperen werken. Boven dat snap ik echt net, want we hebben volgens mij in september is er in het vragenjaar en voor mij zelfs tot de FNP zelfs vragen gesteld over deze situatie. En doe haar jou onjong van dat het tijdelijk wijze zo. En dat het tijdelijk wijze zo alleen nog maar uit die kluifrotonde online worden zo. Wat nou blijkend doet is dat het gewoon onbeperkt is. Nou, daar zou ik graag antwoord op willen van hoe dat dan kan. Dat je dan in september dit zei en nou dit. Want dat komt, en dan heet ik hoe dat onbegrip. Het ene kan ik uitlezen, het oren net. Want waarom? Je zorgt echt naar dat je naar de situatie er nou is. En in die je eerder op bepaalde momenten, en dan met name in de dagoren, is er meer vrachtverkeer. Maar op andere momenten, dat ik daar langs weg ben, is er net volle meer verkeer dan dat het oors het geval weer. En dan gaan we gewoon hutdravers en weet ik wat, die gaan over die bregen. En sterker nog, op dit stuit bad het ek. Er gaan nou meesken, omdat het fietspaad gewoon ophoudt, strak ophoudt, correct van die bregen. En het oren fietspaad, dan kist nog honderden bregen terug, maar daar houdt het ek op. Langs het skippendikje steeds maar even van, zet ik dat dan maar even neer. Maar steeds van, waarom loopt dat daar nog? En dat is ook nog een hartstikke mooie fietspaad, met hele dure betonplaten erin. Dus wij zeiden ook van, kun je daar net wat mooi? En dat is om mensen in de midden te komen, om juist die veiligers te garanderen. Want ik zie nou mensen, het over die bregen stolen, maar die zeggen van, ik wil net nog een keer oren 2 kilometer om. En mooi alles wat er naar bij komt. Dus dat we zeggen van kun je net iets creëren wat toch wat veiliger wordt. En let het dan zo wijzen dat door die hele lietse afstand, want het gaat door 100, max 150 meter, dat is zoals van, wat ik op plakken oors ik wel bad, let op, fietsers, voetgangers op de rijbaan. En dat is op die wijze in elk geval die periode tot om maart van Takamtier opbrengt. Dank u wel, mevrouw Klinkenberg. Nou, ik heb daar niets aan toe te voegen, maar u bent vandaag te wezen kijken, als ik het goed begrijp. Dat was overdag, maar ik ben daar 's avonds een paar keer geweest. Los van wel of niet ons voorstel doorgaat, want dat wordt hem toch niet, we hebben geen meerderheid. Kijk alsjeblieft ook naar die verlichting aan, want dat klopt van geen meter. Het is hartstikke donker. Dank u, voorzitter. Nou ja, wat we al eerder over gehad, misschien moeten we gewoon eens wat beleid gaan herzien. Want kijk, als die kluifrotonde klaar is, ik heb eerder aangegeven, ik ben geen verkeersdeskundige. Maar dan zou ik zeggen van dat het verloopt weer over de Boxmeulen richting de centrale as. Dat dus de juiste verkeersbewegingen op dat stukje Schijsbergen naar beneden gaan. Nu zal die druk er extra zijn. Maar misschien moeten we ook heroverwegen of het afsluiten voor fietsers van de Schijsbergen wel een juiste is geweest. Het ligt ook in het hele plan vast. Maar goed, en we komen tot de constatering dat als de kluifrotonde open is en we hebben die verkeersbewegingen weer op een normaal niveau, dat het voorheen dus ook al onveilig was. Want ik verwacht niet dat er meer. Dus uiteindelijk, op het moment dat alles infrastructureel klaar is, dan is het niet anders als anders. Ja, en ik kan me niet herinneren dat er een zwaar ongeluk heeft plaatsgevonden op Schijsbergen. Dus wat dat betreft dan kan ik het verhaal niet helemaal rijmen. Voorzitter, dank u wel. Dank u wel. De heer Venema. De heer Venema, hoe ik nou wat zeggen? Als je op Snijn bijvoorbeeld begint te controleren dat er een prottig verkeer is, dan is er geen verkeer. Dan kun je rustig midden op een wei zou het over de bregen rennen. Als je door de weekend komt, is er zoveel verkeer dat het levensgevaarlijk is voor fietsers die er komen. En ook wandelaars. Want het wandelpaadje bij de Breigeloos is maar zo breed, een hele meter. Wie ben het met de VVD eens dat er de kluifrotonde klaar is, dan zullen de fietsers wel voor de Breigen kennen. Maar dan gaat al het verkeer, het bestemmingsverkeer wat uit het Oostenwijk komt, dat gaat dan weer voor de Boxmeulen of voor de Termen hit over die kluifrotonde.
En ik de mensen die daar wonen, die gaan er dan ook langs. Dan komt het al net meer hoe die brengen. Dat wie bent ervoor dat met de VVD dat die brengen waar hier gaat voor de fietsers zodra die kluifrotonde klaar is. Dank u wel, voorzitter. Wel, dan ga ik nu naar wethouder De Graaf. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, wat ik in mijn eerste termijn zei, dat bleef ik bestaan. De verkeerslichten, die wie ik net op waarom kwam. Maar daar zit ik in elk geval, zeg ik zien, want dat maakt wel goed, mevrouw Klinkenberg. Daar ben ik mij om eens. Maar dat ben ik van die dingen die dan even weer ongepast worden moeten naar de situatie die het ontstaan is. We blijven erbij. We hebben dus echt wel afwogen, echt nu wij echt wel opmerkingen kregen over het feit van dat de fietsers er net meer doorheen komen. En toen hebben we toch wel weer ontwerpen geweest van zo het nog kennen. Je kent dat net, je doet het al of je doet het net. Je moet er heel helder in wezen. En wij hebben nou een kastje hangen om te meten hoe druk het er is, welke verkeersbeweging er binnen. Dat doen we ook op het moment dat aan die kluifrotonde klaar is. Dan doen we dat ook en dan gaan we vergelijken. Maar ik zou net pleiten willen om dan weer de fietsers, want op het moment dat wij de fietsbregen realiseren, gaat de Skrijsbregen oer in hand van de provincie. En die is geen voorstander van om op deze roem wij fietsers te hebben. Dus dan moeten we weer een maatregel nemen. Nou, en dan ben we hen weer omgaan en dat is net consistent beleid en dat wil ik toch wel heel graag. Voorzitter, ik wil hier toch even op reageren. De situatie dat de fietsenbrug niet ligt in het feit dat de vertraging is opgelopen. Laten we dat helder zijn. En of het nou aan het college ligt of aan, misschien, of aan plannen of aan omwonenden, dat doet er niet aan af. Als wij zeggen van tijdelijke oplossing, van op het moment dat die kluifrotonde klaar is, kunnen de fietsers gebruik maken omdat die fietsbrug er nog niet ligt. En als u zich dan wil houden aan de afspraken die u met de provincie heeft gemaakt van hij gaat dicht, dan gaat hij gewoon dicht. Klaar. Dat is helder, dat kunnen we communiceren. En dan moet u niet zeggen, ja, dat is wisseling van beleid. Dan is het weer een nieuwe situatie. Maar dan kunnen die fietsers ook over die brug heen. Dus die hebben dan ook een alternatief. Dat hebben ze nu niet. Dus ik vind het een beetje kort door de bocht door te zeggen dat u dat niet zou doen. Dank u wel, voorzitter. Wij hebben als college die afwaging best maken. Maar wij willen net verantwoordelijk wezen voor het feit dat er een slachtoffer valt. Want dan wordt er echt een vingerwijs naar de gemeente. En wat ga je er rondin? Dus wat dat betreft... Nee, we gaan nu niet heen en weer ook wat roepen. Het college vindt iets bij monden van de wethouder. En we gaan zo meteen gewoon stemmen. En dan kijken we wat de uitkomst daarvan is. Voorzitter, ik denk dat ik klaar ben dat ik al mijn argumenten neemt heb. Goed. De motie gewoon in stemming wordt gebracht. Want de nodige is het gewisseld. En dat kan iedereen nu ook tot uiting brengen in de stemming over de motie. Die is toegelicht en van commentaar voorzien. Wie is voor die motie? Dat zijn de leden van de fractie van Dongeredeel Sociaal, van de Partij van de Arbeid fractie en de VVD. Die zijn tegen die motie. Dat zijn de overige leden van de raad. Daarmee is deze motie verworpen. Dan, ik ga even met u zeggen, want we hebben nog 3 moties te gaan. En als die toch zoveel tijd kosten, en dat is geen verwijt hoor, maar even een constatering, als de behandeling van deze motie, dan zitten wij hier op een tijdstip waar we eigenlijk hier niet meer zouden moeten willen zitten. Ik loop eens even bij u langs. Dat is de motie van, ik noem het even de motie van de herindicatie, ingediend door PvdA ChristenUnie Dongeredeel Sociaal. Kijk even de urgentie daarvan. Nou, voorzitter, ik wilde dus voorstellen de beide moties die Partij van de Arbeid eigenlijk ingediend heeft. Dat is ook die NEF-motie, die brief aan het kabinet. Dat mag een volgende keer wel. En dan hoop ik in ieder geval dat dan op die ene motie ook alle logo's staan. Daar ga ik mijn best toe doen. Dus gewoon uitstellen en dan komt het goed. Goed, dat is de aanpassing van de participatiewet en de motie herindicatie. Voorzitter, mag ik er even wat van stezen? Ja, van die participatiewet. Nee, die indicatiestelling. Die werd net in stemming gebracht nou? Nee, die stellen we even uit en dan hoop ik dus dat iedereen... We zijn op dit moment dwaande met een onderzoeksplan en daar willen wij maatwerk in leveren. Dus het komt eigenlijk helemaal overeen met wat je wil willen.
We kennen alleen net die termijn van 20 jaar, omdat we zeggen van nou, er gebeurt wel eens wat in de 4 jaar, we willen toch, maar we willen daar maatwerk in leveren. En begint takken meer dan krijgen dat onderzoeksplan onder eigen. Dus Mag ik daarop reageren? Maar mag ik even een voorstel doen? Want voordat we hier toch weer een discussie over krijgen, dat zouden we nou juist niet doen. De wethouder zegt, we zijn daarmee bezig. Dat roept natuurlijk weer vragen op. Als we nou de wethouder vragen, kunt u in het kort in een memo aan de raad, anticiperend op wat in de motie wordt bedoeld, dat aanbieden aan de raad. En dan kan ook de indieners van deze motie kunnen dat bepalen alsof die alsnog nodig is. Is dat akkoord? Wanneer denkt u dat die memo klaar te krijgen? Dan gaan we overleggen met de indieners of wij dat voldoende vinden. Dat is prima. Dank u wel. Succes met de memo. Dan heeft u een toezegging op dat punt en dan kunt u beoordelen of in een later stadium de motie nog nodig is. En die andere, daarvoor zegt u, daar komen wij later op terug. Prima. Dan houden we nog één over van vanavond. Dat is volgens mij raadsbrede ondersteuning. Volgens mij kunnen we die heel snel. Ja, nou, het is misschien wel netjes dat een van de indieners nog even een korte toelichting geeft. Ook voor de mensen die het nog op kunnen brengen om nog even te kijken naar ons en te luisteren. Zodat we het wel netjes afhandelen. De voorzitter van de Sociale Commissie, mevrouw Slijver, gang. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik zal het inderdaad kort houden. Als de Sociale Commissie hebben wij lessen is de werkgroep Oude Rijnswaard tenaat bij UZO Besite West. Zij hebben hun zwagen uten over de onzekerheid rondom de toekomst van de speaker in Tenaart. Ze willen heel graag meer zekerheid hebben voor haarzelfs, voor de bewoners, voor de familie, voor de omwonenden, voor heel Tenaart eigenlijk en hun omjouwing. Nou, ik denk dat de motie heel duidelijk is, dus ik wil eigenlijk gewoon graag overgaan naar jouw reactie. Paul, wethouder De Graaf. Maar voorzitter, ik kan heel kwaad wezen, die nemen we hoor. Dan beginnen we gewoon een slag. Dat is heel mooi, dank u wel. U wilt een stemming hebben? Nou, u krijgt uw stemming. Maar goed, hij is al overgenomen, dus nou ja. Maar oké, ik breng hem in stemming. Voorzitter, misschien, ja, want dan gaat u wel erg snel. Maar omdat mijn ervaring, 10-jarige ervaring hier is dat een motie waarover gestemd is, altijd wat meer cachet heeft als die is overgenomen. Dank u wel. Nou, ook dat levert weer discussie op. Om dat te voorkomen breng ik hem in stemming. Wie van de leden van de raad is voor deze motie? Dat zijn alle aanwezige raadsleden vanavond. Daarmee is met deze motie aangenomen. En we zullen op dit belangrijke onderwerp zeker binnenkort terugkomen. Goed, beste leden van de raad en het college, gemeentesecretaris. Ik sluit de vergadering. Ik wens iedereen wel thuis. En tot de volgende keer.